Welkom in de Work Happy podcast. Deze aflevering spreek ik met Allard Drosten. Allard Drosten is ondernemer, coach, professioneel dromer en de initiatiefnemer van Arjuna Festival. En Allard heeft een prachtig bedrijf gehad, Aldoa, dat hij heeft omgeturnd tot een zelfsturende organisatie. Bij dit bedrijf werkte ongeveer bijna zo'n 200 mensen. En ik ga met hem in gesprek. We gaan het heel veel hebben over vertrouwen. Hoe kan je nou de mensen die bij je werken vertrouwen, zodat er echt een zelfsturende organisatie ontstaat. Maar ook later in ons gesprek, hoe kunnen we onszelf vertrouwen en op die manier ook met nog veel meer vertrouwen in het leven staan. Heel veel kijk- en luisterplezier. We've only just begun to live. White lace and promises. A kiss for luck and we're on our way. We've only just begun. Before the rising sun. Hi Allard, hallo. Dag David. Welkom in de Work Happy podcast. Ja, leuk. Leuk om hier te zijn. Ja, heel mooi. Ja. Ik had jou gevraagd om een song waar je echt een goed gevoel van krijgt. En jij kwam met dit mooie nummer. Ja. Van de New Cool Collective en Treintje Oosterhuis. Met name Treintje. Ik ga er helemaal vrolijk van. Ja? Ja? Ja, jammer dat je hem stopzette meteen, maar halverwege. Nee, je vroeg me dat en ik had allerlei nummers kunnen sturen en ik zat door mijn playlist te scrollen en ik werd in één keer vrolijk van dit nummer en ook van de tekst. Dus ik denk, nou ja, dan pik ik deze. Een beetje groovy, jazz. Geeft dit je bepaalde herinneringen in dit nummer? Nou, niet eens echt, maar ik vind de tekst wel mooi. Hè? We only just begun. En zo voelt het ook een beetje in mijn leven. Alhoewel ik al in het tweede deel van mijn leven zit. Ik zit ergens in mijn positieve midlife crisis, zoals ik soms noem. Maar het voelt ook wel alsof het leven weer begint of zo. Weer een nieuw hoofdstuk. Dus vandaar. Hoe oud denk je dat je gaat worden dan? Nou, vroeger dacht ik dat ik niet zo oud ging worden. Dus ik leefde altijd heel gejaagd. En ik denk, ik moet het nu gaan doen. Maar ik denk inmiddels dat ik wel ergens in de 90 word of zo. Ik ben gezond, ik voel me goed, ik ben fit. Ja. Ik kijk naar mijn eigen vader die op zijn bijna 80ste nog alles doet. Dus nou, dat is voor mij een goed voorbeeld, ja. Ik herken het wel hoor, dat ik ook dacht van, het moet allemaal maar in een korte tijd allemaal maar gebeuren. Ik heb voor mezelf nu bedacht dat ik 160 jaar oud word. Dus dat geeft mij best wel wat rust in één keer. Ja, dan ben ik nog bescheiden. Dus ik ben nog lang niet op de helft. Nou, zeker misschien tegen die tijd vinden ze wel manieren of zo dat we heel oud kunnen worden. Ja. Alhoewel, ik vind het ook wel weer mooi om oud te worden en ergens op een gegeven moment dat het ook weer rond is of klaar is of zo. Ik weet niet. Is dat leuk, 160 worden? Ja, het lijkt mij heel mooi, zeg maar. Maar dus, ik vind het sowieso een heel interessant iets eigenlijk. Van, ik vind dat wij als mensen eigenlijk helemaal niet oud worden. Want we zijn, puberteit. We gaan op een gegeven moment beginnen met werken. Nou ja, dan ben je inderdaad op een gegeven moment rond de 45. Dan zit je lekker in je werk. En zeker tien jaar later... en voor sommige mensen al eerder, begint het aftakelen al. En ik zou het zo mooi vinden als we veel meer van die mooie jaren hebben, waarin we dus nog veel meer kunnen bijdragen aan deze mooie wereld. En ik denk ook dat de meeste mensen ook wijzer worden over de jaren. Dus dat er dan ook betere beslissingen genomen gaan worden als wij als mensheid wat ouder zullen zijn. Nou, er zit wel wat in, hè? Ja. Het is bizar eigenlijk, hè? Tegen de tijd dat je het een beetje door hebt of zo, of dat je wat wijzer bent, dat je rustiger bent, dat je het leven een beetje begint te snappen, of tenminste, zo voel ik dat steeds meer. Ja. En dan is het in één keer voorbij, ja. Ja. Nou ja, wie weet 160. Nou, we kaal zijn wel erbij al. Ja, precies, ja. Dus ik word niet meer grijs. Alleen in mijn baard. Ja, zeker. Dat is ook al begonnen, ja. Oh, mooi. Hey Arnoud, ik keek ontzettend uit naar dit gesprek. Ik vind dat je een hele mooie, we kennen elkaar een beetje. En natuurlijk een hele mooie geschiedenis hebt. En je hebt het bedrijf Aldoa. En dat heb jij naar een zelfsturende organisatie gebracht. Hoeveel jaar geleden is het ongeveer dat je... Want jij hebt dit bedrijf verkocht, hè, inmiddels. Ja, ja. Hoeveel jaar geleden was dat?
Oeh, daar vraag ik me wat. Ik zou zeggen iets van 4, 5 jaar geleden. Ja, precies. Precies zoiets. Ja. En nu doe je ook echt hele mooie dingen. Hè. Je bent actief als coach. Voor mij zei je net zelf ook dat je... Hoe zei je? Actief dromer of professioneel dromer? Ja, noem soms wel eens gekscherend. Zeg ja. Ik er ook meteen bij professioneel dromer, ja. Ja, ja. Ja, ik heb dat tot een soort van kunst verheven of zo. Want ik heb ergens het idee dat we veel te weinig dromen nog ergens... echt vol vermogen gaan en ervan genieten... en alleen al beeld erbij hebben van... wauw, ja. Dit zouden we wel eens kunnen bereiken. Ja. Dus ik heb dat maar gekscherend professioneel dromen... zodat het ook een wat serieuzer tintje krijgt. Zeg ik met een grote lach. Ja, ja, mooi hoor. Ja. En je bent investeerder, je bent initiatiefnemer van het Arjuna Festival... Hè, wat ik ook steeds wat ik voorbij zie komen, steeds verder zich verder ontwikkelt. Ja. En heb jij een soort van missie die dat allemaal met elkaar verbindt? Zo'n Aldoa, waar je zelfsturend gemaakt hebt... en al die mooie dingen die je nu ook allemaal aan het neerzetten bent in de wereld. Is dat verbonden met een missie? Mooie vraag, maar eigenlijk niet of zo. Nee. Want ik geloof niet in toeval, maar toch gebeurt het me of zo. Gaat er een deur open en dan stap ik erin. Niet met heel veel voorbedachte raden. Alhoewel, als ik zo een beetje terugkijk, zit er wel een soort van rode draad in. En dat is... zoals ik het zelf noem, de menselijke maat. Ik ben op de een manier getriggerd steeds van... hoe gaan we als mensen met elkaar om? Dus of dat nou in een werkorganisatie is... of gewoon in mijn eigen straat... of met mijn eigen kinderen... maar ook bijvoorbeeld wat je net noemde, Ayuna. Ja. De rode draad is steeds de menselijke maat. En daar kom ik wel steeds op terug. Ja. Hoe we als mensen gewoon met elkaar omgaan. En daar heb ik mee mogen experimenteren of zo spelen... bijvoorbeeld bij Aldoa, het bedrijf. Mm-hmm. En ja, dan gebeuren de wonderen. Ja, dat is gewoon magisch. Want de menselijke maat is voor jou dus hoe we als mensen met elkaar omgaan. Ja. Dat is de menselijke maat. Ja. Dat is op de een of andere manier komt dat steeds bij mij bovendrijven. Dus ik vind het milieu interessant. Ik vind het klimaat interessant. Ik vind voedsel interessant. Maar end of the day behoud ik me altijd bezig met de mens. En hoe wij ons verhouden tot elkaar. En daar vind ik nogal wel wat van, maar ik probeer steeds, ik noem het zelf ook het voorleven hoe het ook zou kunnen. En de kreet die dan bij mij heel vaak oppopt is, doe normaal. Dat we gewoon weer eens normaal met elkaar doen. Oh ja. En dat noem ik de menselijke maat. Ja, ja, ja. En ik hoop toch niet dat we heel normaal worden eigenlijk, hoor. Het is maar hoe je het bekijkt. Ja. Wat ik dan bedoel is natuurlijk lekker gek doen, creatief zijn, mooie ideeën, feest vieren, I don't know. Hè? Dat hoort er allemaal bij en soms ook echt gek doen. Maar wat ik bedoel met normaal doen is dat we gewoon elkaar, dat je om te beginnen dat je gewoon mag zijn wie je bent. Met alle plussen en minnen. Ja. En dat je de ander ziet staan. Heel veel ingewikkelder is het niet. Mm-hmm. En dan ontstaat er magie. En ik noem dat gewoon normaal doen. Dat je iemand gewoon groet. Dat je de cashière bedankt als je bij de kassa staat van de supermarkt. Dat je je buurman even helpt als je ziet dat hij iets zwaars aan het tillen is. Van die hele kleine stomme... Mm-hmm. En het is niet stom, het is gewoon heel normaal. Ja. Maar soms zijn we dat wat vergeten of zo in de drukte, in de hectiek. Dat probeer ik althans voor te leven... Om dat weer op de kaart te zetten, maar dat klinkt zo zwaar. Dat we elkaar gewoon weer zien staan. Ja. Heb jij altijd op die manier ook zelf geleefd? Ik denk het wel. Ja, ja. Ik heb iets met altijd de mens. Ja. Ik vind ook, ik heb ook altijd, ik wil ook altijd helpen. Ja. Misschien ook, ik heb zeker het helpersyndroom. Ook wel, ja, ja, ja. Ik ben ook als ik voetbal kijk, en ik ben geen groot voetbalfan, ik ben per definitie altijd voor degene die achter staat. Oh ja, ja. Maakt niet uit welk team het is, welke kleur, maar degene die achter staat. Dus ik heb altijd iets met mensen. En zonder dat ik dat heel bewust of zo, ergens is dat ontstaan. Mm-hmm. Ik las wel laatst heel mooi een afscheidsspeech van mijn opa. Yeah. Die had een bouwbedrijf in Breda. En die had het al over die menselijke maat. Termen als wij hoeven niet de grootste te zijn. Het gaat ons niet om financieel gewin. Mm-hmm. Maar het gaat ons om plezier te hebben. In vertrouwen met elkaar te werken. En mooie en goede producten te hebben voor een tevreden klant. Zou zo'n speech van nu kunnen zijn, toch? Ik las die woorden uit 1976. Ik las die woorden en ik had tranen in mijn ogen. Want ik dacht, dit is het.
Ja. Dit is voor mij de essentie waar het om gaat. Nou, dit was dan binnen een bedrijf, maar ik denk dit is overal toepasbaar. Ja, goh, wat mooi. Hey, en die periode bij Aldoa. Hè? Je hebt daar natuurlijk ook later een boek over geschreven. Hè? Semco in de polder. En dus, het Semco, hè, dat komt natuurlijk van Ricardo Semler. Ja. Had jij dat, ging je met dat idee dat bedrijf in? Ik ga dat even in Nederland doen. Ik schud nee, totaal niet. Ik wist niet eens wie de beste man was. Ook zelfs niet toen ik het boek had klaar had. Ja. Dat is ook nog een bijzonder verhaal als je het hebt over professioneel dromen. Maar misschien kunnen we dat zo aanraken. Maar nee, wat ik wel wist, ik had daarvoor 10 jaar gewerkt bij een groot concern. Dat was helemaal mijn ding. Ik denk, ik ga gewoon hard werken. Veel eigen verantwoordelijkheid pakken. Mm-hmm. De baas gehoorzamen. Zo was ik opgevoed van thuis uit. Ja. En dan kom ik een heel eind. Ik had zelfs de ambitie, dan word ik CEO ooit, raad van bestuur. Ja. En ik was leuk op weg. Ik deed stinkend mijn best, werkte hard. Iedere dag een das aan ook? Ik had een das er ook nog aan en een pak aan. En ik kreeg keurig een leaseauto. Die werd elk jaar ook wat een stukje groter. Dus dat ging allemaal crescendo. Ik zat echt op de eerste berg. Hè. Zoals je ook met David de Kok in je eerste... Ja. Podcast. Ik zat op die eerste berg, hard werken, serieus zijn en dan kom je heel eind. En ik had verlommen één ding wat me echt opviel. Ik dacht, elke dag gaat het leuker worden. Het wordt interessanter, het wordt groter, het wordt belangrijker. Maar het was precies het tegenovergestelde. Wat er gebeurde was, het menselijke contact werd uit mijn werk eigenlijk gesneden. Ik was steeds meer aan het vergaderen. Nieuwe regels aan het bedenken, processen aan het uitvoeren, handboeken moest ik doornemen, met adviseurs praten. Maar ik was niet meer gewoon op de vloer te vinden om te vragen aan Henk of Piet of Clara. Hoe gaat het eigenlijk met je? Hoe was je weekend? Vind je je werk nog leuk? Hoe gaat het met je collega's? Wat kunnen we nog vandaag doen? Dat kwam er bijna niet meer aan toe. En toen dacht ik, dit is wel heel raar. En toen bedacht ik me, dit moet anders. Maar ik had geen idee anders dan, jongens, hoe gaan we werk weer leuk maken? Dat waren de enige woorden ik had, werk weer leuk maken. En zo ben ik begonnen. Ja. Gewoon maar doen. Ja. En ben je werk toen eerst weer leuk gaan maken binnen die onderneming? Of toen had je zoiets van, ik ga voor mezelf beginnen en ik wil zelf gewoon dit kunnen gaan neerzetten? Ja, mooie vraag. Ja, dat had misschien ook wel gekund, maar ik had ergens zoiets van, nee, dit lukt niet in dat grote concern. Ja. Omdat het was ook lastig. Het bedrijf bestond al heel wat jaren. Ik denk, nee, ik ga echt een nieuwe plek op zoek. Ja, zonde hoor. Ik vind het heel herkenbaar. Ik heb het zelf meegemaakt, hetzelfde als jij. Maar dan gewoon wel binnen mijn eigen bedrijf. Dat het op een gegeven moment verder groeide en verder groeide. En dat ik op een gegeven moment zelf, zonder dat ik het door had, in een soort ivoren toren belandde. Hè? Dus met alleen nog maar dashboarding en vergaderen. Ja, ja. En echt af en toe dan zelf op kantoor kwam. En soms zelfs oprecht een beetje zenuwachtig was. En denk van, goh, wat zouden ze van me vinden? Ik kende de mensen voor mijn gevoel niet echt meer, weet je wel. Alleen nog maar de managers. En dan was ik op een gegeven moment voelde ik me dus niet meer thuis binnen mijn eigen bedrijf. Puur omdat ik ben ook echt een mensenmens en heb echt dat contact nodig. Daar doe ik het voor, weet je, voor die verbinding met mensen. En toen ben ik weer, heb ik bij mezelf afgesproken, nou, ga ieder kwartaal met iedereen die bij mij op kantoor is een kopje koffie drinken. Dan duurt het maar een kwartier. Even weer contact maken. Nou, dat is een wereld van verschil. Heel veel mensen vonden dat was heel erg leuk. Maar ook voor mezelf. Ik kreeg toen weer zoveel plezier in mijn werk. En ik kreeg, ook weer door. Ook hier doe ik het voor, weet je wel. Ja. Ik ben met deze mensen bezig. We zijn afgedreven vaak. Ja, ja. In de zin van dat we dan een heel HR-afdeling moeten hebben. Ik kreeg elke maandag een rapport. Ja. Kijk nog goed. Waar alle mensen in waren beschreven met hun efficiëntie. Hoeveel uren direct en hoeveel indirect en zo. En op een gegeven moment ken ik dat rapport wel. Maar ik wist niet meer daadwerkelijk wie Henk was die daarin werd beschreven. Nou, het was echt gevaarlijk. Want je gaat steeds verder van afstaan. Ik denk ook dat bij bedrijven kan gebeuren. En dan kan je dus ook steeds, dan worden er ook beslissingen genomen die niet altijd echt matchen met wat er nou echt gebeurt op een werkvloer. Ja. En die afstand vind ik gevaarlijk. In mijn wereld draait het allemaal om plezier. Ik bedoel, plezier, als je geen plezier in iets hebt, wat verwacht je dan? En zeker op lange termijn. Op korte termijn kan je van alles voor elkaar boksen door even de schouders eronder. Ja. En, maar als je langer termijn iets wil bereiken, dan is toch een van de pijlers is dat mensen naar hun zin hebben, dat ze fun hebben, dat ze 's ochtends wakker worden en denken, hiervoor doe ik het. Ja.
Nou, het kan niet waar wezen dat een manager op zijn kantoor helemaal gek wordt van de rapporten en alle procedures en zijn medewerkers niet kennen. De medewerkers denken, waarvoor werk ik hier nog? Ja, weet je? Dat is, ja, en waren op een gegeven moment aan het vergaderen over de vergadering. Exact, ja. Kun je iets bijvoorbeeld? Ben je dus, konden we gewoon gerust een uur met elkaar gaan bakkeleien hoe een goede vergadering moet zijn. Nou, bij Aldo hebben we vergaderd. Ik heb in die 13 jaar bij Aldo nooit meer vergaderd. Ja, god, hoe ben je daar terechtgekomen? Ja, niet vergaderd. Niet vergaderd? Ja, echt. Dat vind ik zelf ook ongelooflijk. Ik vergader... Het bedrijf met, ik bedoel, het was geen multinational met 100.000 man. Maar met opgegeven moment met iets van 100 man op locatie en 100 man op kantoor en in de productiehal. Niet vergaderen. Nul. Ja, heel bijzonder. Ja, dat is bij ons zeker niet zo, hoor. Maar maar hoe ben je daar terechtgekomen bij Aldoa? Toeval al wel. Niet geloof in toeval. Het valt je toe. Ik had daar mijn eerste echte concrete droom. Ja. Ik had een droom. Ik zag voor me een eigen hal met mannen. Ik kwam uit een technische hoek. Dus ik had het beeld techniek, mannen, hal en mooie dingen maken. Dat waren een beetje de dingen. Ja. Dus ik riep tegen iedereen... ik wil graag een bedrijf kopen, maar dat werkte niet. Want ik was net 30 en mensen dachten, hij heeft geen geld, hij heeft geen ervaring. Waarom zou ik mijn bedrijf aan hem verkopen? Dus toen dacht ik, weet je wat, ik draai het om. Dus ik vertelde over mijn droom, ik heb een hal met mannen en we maken mooie dingen. Ja. Waarop dan mensen zeiden, waar staat dan? Ik zei, dat weet ik nog niet, want het was een droom. En dat vonden mensen zo grappig, dat binnen 3 weken was er een... Kees belde me op. Die zei, je had toch een droom met een hal en mannen? Ik heb zo'n hal voor je gevonden. En dat was Aldoa. Dus het was het allereerste beste bedrijf wat me werd, ik noem maar even, aangeboden. Ja. Dat is ook wel weer kenmerkend voor mij. Ik overnight ook gekocht. 2 keer daar langs geweest voor een kop koffie. Dus, het voelde goed. Het voelde onwijs goed. Ja. Het was mijn hal. Het was mijn hal. Ik zag in dit geval 12 mannen en 1 vrouw. Joken. En het matchte. Ik zag metaal, ik zag machines die op en neer gingen. Het was 32 jaar oud. Het maakte winst. Ik denk, wat kan er nog mis mee zijn? Of zo. Ik was op slag verliefd. Ja. En toen was het een goede tijd, hè, 2006, toen dit speelde. Banken waren toen nog wel scheuterig met leningen en zo. Dus, zo. Ja. En toen begon het daar. En je hebt er niet voor niks een boek over geschreven natuurlijk. Ja. Volgens mij zei je het in het begin ook even. Dat is echt magic daar gebeurd. Ja. En terwijl ook beetje, daar weer eigenlijk... Ik noemde net al normaal. Het was eigenlijk, deden wij gewoon heel normaal. Ja. Maar voor Nederlandse begrippen, ik hou het maar even op Nederland... Ja. Zijn we heel vaak doorgeschoten in de meeste bedrijven qua te veel managen... Mm-hmm. Te veel afdelingen, regeltjes, procedures, et cetera. En wat wij hebben geprobeerd is eigenlijk... 13 jaar lang, althans zolang ik er was, om juist elke regel te vermijden. We hadden op een gegeven moment geen regels meer. Ja. Ja, er was een regel dat er geen regels meer waren. Oké. Het enige was van, doe normaal. Doe gewoon waar je goed in bent. En help elkaar daarin of zo. Dat waren een beetje ongeschreven wetten of regels misschien wel. Maar we hadden uiteindelijk hebben we er alles uit gehad. Dus je moet je voorstellen, om het concreet te maken... We hadden op een gegeven moment geen afdelingen meer, geen functieprofielen, geen hoofdinkoop, want iedereen mocht gewoon inkopen. We hadden geen HR, want was niet nodig. Iedereen mocht zijn eigen vakantiedagen plannen, zijn eigen werktijden in regelen. Geen autorisatieschema, iedereen mocht gewoon offertes maken, bedragen afstemmen, dingen inkopen, et cetera, et cetera. Nou, en dat scheelt heel veel... stress, heel veel geregel, heel veel managers die je moet aannemen. Je hoeft ook bij ons niet te solliciteren. Ik kan doorgaan. Mm-hmm. Terwijl we gewoon bedrijf waren. Dat was de grap. Bij ons was gewoon het levende bewijs dat je daar geen hippe start-up voor hoeft te zijn. Geen bijzondere team te hoeven hebben van hoger opgeleide mensen van Nijrode. Zo. We waren gewoon een Rotterdamse bedrijf. Mm-hmm. Met Rotterdammers en mensen verder buiten. Mensen die er al 32 jaar werkten, maar ook het neefje die er net een week langskwam. We hadden mensen van de universiteit, maar ook mensen die dakloos waren geweest en daarvoor verslaafd waren geweest. We hadden Jan Alleman.
Maar toch werkt het. Maar je hoeft niet te solliciteren, zei je. Nee. Hoe kon je gewoon binnenlopen en beginnen dan? Dus echt, kijk, in het begin... Dit ging trouwens niet overnight. Hè. Dit was, toen ik begon was het echt wel anders. Hè. Ik nam 13 man over en die wisten... Die kenden het oude regime, zeg maar. Ja. Met een baas die alles bepaalde. Dus ik moest dat langzaam hebben we daarover gedaan... om stukje bij stukje daar te komen. Dus in het begin bijvoorbeeld, als we iemand nodig hadden... dan ging dat altijd via mijn bureau. Dat was ik ook gewend als baas, manager, eigenaar. Dus dan had ik iemand tegenover me... en dan had ik een aantal cv's gekregen... en dan ging ik kijken welke paste. En dan had ik iemand, die vond ik dan geschikt... en dan ging ik een interview. Nou, dat is eigenlijk een poppenkast wat we doen. Want ik... was altijd het bedrijf heel mooi aan het neerzetten. Nou, het is een fantastisch bedrijf en je kan hier goed verdienen. En we maken mooie dingen en we hebben blije klanten. Want ik wilde iemand hebben. Ja. Tegenover me zat iemand die wilde graag de baan hebben. Dus die zat, ja, ik ben een hele goede lasser en kan altijd heel goed overweg met mijn collega's. Nou ja, nou, op een gegeven moment kom je tot een overeenkomst. Nog even de salarisonderhandeling is ook altijd zo'n mooi spel van een beetje erop en eraf. Ja. En... Maar dan begint vaak de ellende na een maand of 2, 3 of zo. Dat de eerste collega zich bij mij meldde. Ja, je hebt iemand aangenomen. Maar hij zei dat hij goed kon lossen, maar hij kon helemaal niet zo goed lossen. En ik moest het dan weer gaan oplossen, want ik had hem aangenomen. Ja. Wat bleek, hij had een beetje overdreven. Dat lossen was een beetje, ooit was dat goed, maar niet meer helemaal goed. Maar ja, hij wilde wel die baan. Ja. En dan begint de ellende, want dan moet hij bijgeschoold worden... Er moeten gesprekken plaatsvinden. Er wordt een dossier aangelegd. Mm-hmm. Nou, in het slechtste geval, na een jaar moet je toch afscheid van iemand nemen. Of het contract wordt niet meer verlengd. Ja, dus ik kwam al heel snel achter, daar wordt niemand happy van. Ja. Dus de tweede stap die ik deed, was eigenlijk gewoon... had ik iemand tegenover me, dan vertelde ik een uur lang over Aldoa. Maar dan ook alle minnen. Dus de plus en de minnen. En het enige wat ik dan op het einde vroeg, heb je zin om hier te werken? Nou, een uur lang zenden. Zenden, ja, dat is absoluut zenden. Maar wel het ware verhaal. Ja, dus ook de minnen. Ja. En de enige vraag die ik dan stelde, heb je hier nog zin om te werken? En ik legde eigenlijk, want dat vergat ik misschien net te vertellen in mijn enthousiasme. De twee pijlers die wij hadden, of die ik had, was vertrouwen en eigen verantwoordelijkheid. Dat zijn voor mij echt de twee, in alles wat ik doe, vertrouwen en eigen verantwoordelijkheid. Die gaan bij mij ook hand in hand. Dus vertrouwen is 100%, dat is niet 98%, dat is niet... Op maandag wel, maar op dinsdag niet. Dat is niet tot 10.000 euro en daarboven niet. 100% vertrouwen. Dat betekent dus dat ik jou zie staan. Dat jij alles mag. Dat jij de bal hebt. Ja. Maar ook eigen verantwoordelijkheid. Dus als jij zegt dat je iets doet, doe het dan ook. Je mag altijd om hulp vragen. Je mag een fout maken. Maar de eigen verantwoordelijkheid ligt bij jou. En daar begon het eigenlijk al. Vertrouwen. Ik vertrouw de sollicitant van... Hey, jij naar eer en geweten ga jij... ja of nee zeggen of jij hier zin hebt om te werken. Mm-hmm. En eigen verantwoordelijkheid, dat is persoon zelf gaat nadenken. Kan ik goed lossen, ja of nee? Kan ik hier, pas ik in dit team, ja of nee? Nou, wat er al gebeurde was... grofweg de helft van de mensen zei al... gedurende dat uur dat ik aan het zenden was... zeiden ze al, ja, mag ik hier komen werken? En de andere helft dacht, dit is heel verdacht... want ik krijg geen enkele vraag. Wegwezen. Ja. En... maar dus dat was even een tussenfase. En toen dacht ik op een gegeven moment, ja, dit is ook nog steeds eigenlijk heel raar. Want wie ben ik om te beslissen dat iemand hier mag werken... waar ik eigenlijk vaak niet eens mee hoef te werken? Ja. Dus de volgende fase, en daar zijn we eigenlijk een beetje geëindigd... was dat de mensen zelf... dus de medewerkers zagen in ons bedrijf... want alles was open en transparant. We hebben bijvoorbeeld weer een extra lasser nodig... want er is zoveel laswerk... En dan nam Raymond zijn buurman mee uit de straat. Die kenden elkaar van het motorrijden, het klussen in de straat. En in één keer was zijn buurman was bij ons in de hal aan het lassen. Maar totaal niet met een sollicitatiegesprek, niet langs mijn bureau. En het positieve effect daarvan is A, Raymond in dit geval weet als geen ander wat het type werk is. Dus voordat hij zijn buurman meeneemt, heeft hij al lang uitgelegd wat lassen is en wat goed lassen is, et cetera. Voordat Raymond zijn buurman meeneemt, heeft hij ook wel 3 keer nagedacht. Want nu is in één keer Raymond is verantwoordelijk voor die nieuwe medewerker, niet de baas. Ja. Nou, en zo gebeurde dus dat ik frequent de hal inliep en dat ik mensen zag en denk van, hè? Heb ik jou nou eerder gezien of niet? Werk je hier? Ben je toevallig, ben je klant? Of... sorry voor het lange antwoord, maar... Nee, mooi, Dit is een mooi verhaal. En dan hoeft niemand meer te solliciteren. De selectie gebeurt dan eigenlijk al gewoon
door de mensen zelf. En die is veel beter dan met een cv achter een bureau door de manager. Ja, ja. Zijn er nog andere... Verloop was bij ons ook nul. Verloop was nul. Ziekteverzuim was onder de procent. Mm. Ja, ongelooflijk. En hoe deed je dat dan... hoe deed je dat dan met mensen die minder goed pasten? Ja, dat kenden wij niet. Maar wel in die beginfase, toch? Dan? In de beginfase wel een beetje. En dan is het met elkaar helpen, steunen. Maar niemand is weggegaan omdat hij niet paste. Mm-hmm. Ben ik ook onwijs trots op. Van die 13 medewerkers zijn er allemaal meegegaan, zeg maar, in de verandering. En dat is voor mij bijvoorbeeld de reden waarom we een functieprofiel hebben afgeschaft. Mm-hmm. Want een functieprofiel is voor mij een A4'tje. En op dat A4'tje staat, je moet goed zijn in dit. Je moet goed zijn in Engels. Je moet goed kunnen lassen. Ja. En dan verdien je X. Maar dat betekent dus dat je elk mens probeert te plotten op een A4'tje. En elk mens is volgens mij uniek. Ja. De een is heel goed in Engels, maar wat minder in lassen. De ander is weer heel goed in lassen, maar wat minder in Engels. Kijk, wat ik merk is dat wij hebben dan... wij noemen het dan tegenwoordig functiescorecards. En daar, iedere werknemer die werkt daar ook zelf... draagt daar aan bij, aan zijn of haar eigen functiescorecard. Ik vind jouw aanpak heel mooi, maar tegelijkertijd hoor ik dus wel veel van mensen, bijvoorbeeld als hun functiescorecard nog niet af is, dat ze daar onzeker van kunnen worden. Mensen zoeken een soort van houvast. Wat is nou, dus bij ons dan, hè? Dus ik ben benieuwd hoe jij dat ziet. Wat is nou mijn gebied waarin ik actief ben en waar ik dus ook op beoordeeld word? Maar volgens mij... Ja, ik zou het heerlijk vinden om ze af te schaffen namelijk. Maar, doe het morgen. Gooi het weg. Ik voorspel je, er ontstaat er magie. Want mensen weten heel goed waar ze goed in zijn. Mm. Als je ze later ook die vrijheid geeft dat ze niet in een vaste kader hoeven te zitten. Dat ze en goed moeten zijn in Engels en goed in Duits. Mm-hmm. Ik noem maar even een voorbeeld. Hè. Ja. Vaak zijn mensen dat niet. Maar dat ze mogen zijn wie ze zijn. Dus bijvoorbeeld heel goed in Engels en wat minder in Duits. Laat ze dan lekker bezig met Engels. En laat dan een ander, want er is altijd wel weer een ander die is weer heel goed in Duits. Lekker goed zijn in Duits. In plaats van dat je als manager moet zorgen dat iedereen en goed is in Engels en goed in Duits. En dan zijn er vervelende gesprekken nodig. Ze moeten naar de nonnen toe in Vught om Duits bij te leren waar ze allemaal geen zin in hebben. Dan raken ze weer gestrest. En voor je het weet wordt in Engels wordt ook wat slechter. En het Duits een klein beetje beter. Wat er bij ons gebeurde, we hadden echt mensen... Om het praktisch te maken, we hadden bijvoorbeeld Nico, die zat bij ons in ik noem maar even in de commerciële hoek. Ja. Maar die vond het heel spannend om klanten te bellen. Kan je voorstellen, een commercieel iemand die spannend vindt om een klant te bellen? Dat is een beetje, hoefde bij ons dus ook niet. Een beetje mismatch, toch? Ja. Nee, maar hij was waanzinnig goed om te calculeren, zoals dat bij ons heet, om offertes te maken. Maar als ik dan een klant moest bellen, no way. Nou, dat kon gewoon bij ons. Dus Nico, die maakte de hele dag offertes. Kon hij als de beste, want daar hield hij van. Daar was hij gewoon goed in. Daartegenover zat Juri, een jonge, guitige knaap. Die smulde ervan om klanten te bellen. Had weer een hekel om achter die computer die calculatie maken. Dus wat gebeurde er? Juri belde de klant op. Vervolgens Nico ging de offerte maken. Offerte was klaar. Nico vroeg weer aan Juri, belde klanten. En het werd teamwork. En allebei waren ze excellent in wat ze deden. Ja. Wat was nou uiteindelijk nog waar ik achter kwam? En dat was voor mij echt de grap. En daar ontstond echt de magie. Mm-hmm. Dat Nico, doordat hij zo zich gezien voelde en zo mocht concentreren op waar hij goed in was, begon stiekem naar Juri te kijken, hoe bel je een klant? Maar op zijn eigen tempo, op zijn eigen manier, niet gedwongen, niet omdat er een salarisverhoging aan hing of wat dan ook. En op een gegeven moment zag je Nico ook af en toe de telefoon pakken om een klant te bellen, maar op zijn eigen tempo. Ja. En dan zie je dat mensen in één keer heel veel meer kunnen dan wij van tevoren denken of verwachten. Dus je hebt dan niet een functieprofiel, maar er is wel eigenlijk een profiel aan taken en verantwoordelijkheden van een afdeling. Nee, we hadden ook, die ze dan met elkaar eigenlijk noemen het, wij noemen het maar rollen of zo, maar wij noemden alles niks of zo. We hadden geen namen ervoor. Ja. Wat wij deden, misschien moet ik dat even uitleggen, wat bij ons, en daarom vergaderden wij bijvoorbeeld ook nul, elke dag. Misschien kun je dat als een verhaling. Mm-hmm. Elke dag met alle mensen die aanwezig waren, van 5:05 tot 1:15 kwamen we bij elkaar. En dan bespraken we 4 vragen. En die 4 vragen waren genoeg dat iedereen op de hoogte was wat daar speelde in het bedrijf. Er ontstond teamwork, er ontstond... men wist wat er nodig was die dag om te doen aan de hand van die 4 vragen. En die waren voldoende dat iedereen zijn eigen rol pakte, zijn eigen
taakjes voor die dag pakte. En dat ging op de een of andere manier heel organisch. Dat iemand zei, ja, ik ga wat laswerk doen. En de ander zei, ik ga de offerte doen. Mm-hmm. En weer de ander zei, ik ga de klant bellen. Ja. En dat kon ook wel eens verschuiven. Hè? Dat iemand zei na een week, ik heb de hele tijd deze week klanten gebeld. Maar ik vind het nu wel eens leuk om. Ja. En dat kon bij en, ons. En welke vragen stelde je toen? Welke vier vragen? Vier vragen. Die was, wat ging er gisteren goed? Ja. Dat is om te vieren. Om te beleven met elkaar. Oh ja, we hebben een nieuwe klant. We hebben een nieuwe collega. De machine doet het weer. Nou, you name it. Heel belangrijk. Ik denk dat heel veel bedrijven vergeten om te vieren. En ook om elkaar deelgenoot te maken wat er speelt binnen bedrijven. Ja. Twee, wat ging er gisteren niet goed? Mm-hmm. Dat is eigenlijk net zo belangrijk. En dat was ook wel lachen. Want in het begin durfde niemand wat te zeggen. Want anders werd je kop afgehakt. Maar op een gegeven moment was het bijna een soort van... ik wou bijna zeggen feest of zo. De fanfare kwam nog net jaren om gewoon te delen als er iets misging. Dan zag je ook weer de opluchting dat mensen dat kunnen delen. Van, oh ja, ik ben ook maar een mens. Ja, ik heb, oh ja. En wat er ook dan heel vaak gebeurde, was dat een ander zegt... oh ja, maar die fout van jou van gisteren, die kunnen we misschien vandaag wel repareren. Loop straks even bij me langs. Ja. Ik heb nog wel een ideetje. Ja. Vraag drie was, wat voor vandaag te doen? Dat was meer dus even een beetje kijken van, hey, is er iets... waar misschien nog hulp bij nodig is of zo. Hè, om mensen ook weer daar deelgenoot te maken wat er allemaal moet gebeuren. Mag gebeuren. En vraag vier is, wat zou er vandaag mis kunnen gaan? Hmm. Nou, ik moet een offerte voor 5 uur de deur uit hebben. Maar ik heb nog maar 1 uur de tijd. En dat gaat me niet lukken. En dan was er altijd weer een collega die zei, ik ben juist net klaar. Ik loop straks even bij je langs en dan doen we het even samen. Ja. 4 vragen. En de grap was dat op een gegeven moment hadden we niet eens meer die 10 minuten nodig. Waren we soms in 4 minuten klaar. En met hoeveel mensen kwam je dan bij elkaar? Soms 100. Ja, precies. Dat is wat ik zat te denken. Jij zei toch 100 net? Ik verwachtte al die vragen. Ik denk, want wij, bizar, wij soms, doen... Wij hebben ook de huddles. Hè? Die doen we dan ook iedere ochtend. En dan tegenwoordig doen we dat per afdeling. Behalve op de maandag, dan hebben we een soort weekstart. En iedereen die dan op kantoor is, dan staan we met z'n allen in de hal... En dan delen we iets waar we blij van werden vorige week. Ja, en dat is bij ons soms een rondje van 60 mensen. Ja, dan ben je wel even bezig. Nee, maar jij doet het 1 keer in de week, zei je dan? Ja, 1 keer in de week. Dus die week start echt met, zeg maar, als iedereen er dan is, zo op kantoor. Dan staan we met zo'n 60 man, staan we zo'n rondje te doen. Ik zei 100, want we waren op een gegeven moment 100. Maar ik denk dat per saldo echt op... We hadden de regel, iedereen die er is erbij. Tenzij je echt een emergency hebt of een klant aan de lijn. Klant gaat altijd voor. Maar ik denk dan ergens tussen de 40 en 60 of zo was die aantallen. Maar wij deden het, doordat je het elke dag doet... Ja. Niet iedereen heeft elke dag een fout gemaakt. Niet iedereen heeft elke dag een succes te vieren. Ja. Dus dan is het ook, dan gaat het ook vrij snel. En doordat je het dus elke dag doet, is 10 minuten voldoende. Ja, goh. En we hadden ook echt de discipline dat als het zo gauw echt inhoudelijk werd, dan gebeurde dat buiten die 10 minuten. Dus als het echt ergens ging over iets moest worden opgelost, dan zeiden die mensen tegen elkaar, weet je wat, we zien elkaar zo dadelijk even... bij bureau X, Y of Z of achter in de hal. Mm-hmm. En dan gaan we even kijken wat we doen. Ja, ja. Ja, dit echt, echt magisch. En het leuke is op een gegeven moment... En we hadden ook de regel, dat was ook... In het begin stond ik altijd op de stip... en dan was ik die 4 vragen aan het voorlezen. Mm-hmm. We hadden op een gegeven moment de regel... degene die als laatste binnenkomt... is zeg maar even de, ja, hoe noem je het... de voorzitter of zo van die 10 minuten. Dat was ook heel mooi, want dan zag je, dan was de hiërarchie weg of zo. Het was van iedereen. Dus de fouten was van iedereen. De 4 vragen was van iedereen. Ja. Goh. Ja. En dit noem ik ook weer gewoon de menselijke maat. We zijn het zoveel verloren in bedrijf. Kijk naar de burn-out. Kijk naar mensen die ongelukkig zijn op hun werk. Kijk naar... Het moet allemaal maar efficiënter. Maar stiekem zijn we gewoon ver weg van gewoon weer plezier hebben in je werk. Lachen. Een blije klant creëren, een mooi product maken, creatief mogen zijn. En in al die jaren was er dan toch ook wel eens iemand die gewoon niet binnen dit systeem paste? Nee, ik zeg echt gewoon volmondig meteen nee. Er waren wel eens mensen die hadden een andere droom. Mm-hmm. Wij waren een gevelspecialist. Wij maakten van metaal gevels, mooie gevels. Ja. Productie, maken, engineeren. Mm-hmm.
er was iemand die had bijvoorbeeld een droom om met muziek iets te gaan doen. Ja. Ja, dat is iets totaal anders. Nou, die zwaaiden we uit met bloemen en die gunnen we de allerbeste. Dus dat kwam nog wel eens voor, maar dat was echt op jaarlijkse basis 1-2 mensen of zo hooguit. Hmm. Maar er ging niemand weg omdat hij geen plezier had in het werk of omdat hij het niet kon bijbenen of omdat hij het systeem of hoe je het ook noemt niet begreep. Ja. Niemand. Sterker nog, ik denk, dit is zo menselijk. Dit wil iedereen. Ja, ja, goh. En ik kan me dus bijna niet voorstellen, hè, dat merk je. Maar dus, zaten mensen dan ook altijd goed in hun job? Ik bedoel, ja. Ja, want doordat je geen functieprofielen hebt en geen afdelingen hebt, ga je automatisch iets doen waar jij je thuis voelt, waar je je goed voelt, waar je happy bent. Mm-hmm. En is er dus geen mismatch? Ja, ik kan allerlei voorbeelden. Ja. Het grappige is ook, het verschil mocht er wel zijn. Hè? We hadden bijvoorbeeld mensen die gewoon 30 jaar hetzelfde deden. Prima. Gewoon elke dag precies hetzelfde deden. Ja. 8 uur op een dag. En dan waren ze helemaal happy. Ja. En je had mensen die om de jaar wilden ze weer gewoon iets heel nieuws doen. Ja. Dus bijvoorbeeld die buurman van Raymond waar ik het net over had. Die begon in de productie. En die zei op een gegeven moment na een jaar van ik wil graag aan de mooiste machine staan. Nou, ja. Iedereen gunde het hem. Hij werkte fantastisch. Hij stond aan de mooiste machine. Weer een jaar later zei hij, mag ik de sales in? Nou, ik denk dat bij de meeste bedrijven was gezegd van, doe jij even lekker normaal. Jij bent in de productie. Wat weet jij van sales? Je hebt geen sales achtergrond, opleiding, papieren. Yeah. Rustig aan. En misschien ook wel van angst. Oh jee, want dan gaat er een goede man weg uit op de plek waar die nu zit. Ja, zeker. Yeah. Bij ons werd het toegejuicht door iedereen. Wauw, gaaf dat jij dat wil en durft en kan. Met alle gevolgen van dien. Hij helemaal blij. Dus voor de kerst meldde hij dat, of hij de sales in mocht. Na de kerst zat hij bij de salesmensen. En wat als gevolg had dat weer een jongeling kon weer zijn plek innemen. Die was weer helemaal blij. Hmm. Hij kwam ging salesactiviteiten doen. Waar zijn passie lag, waar hij een stap in wilde maken. Dus hij helemaal blij. En hij werd in dit geval door Nico werd hij opgevoed in offertes maken. Vond Nico weer leuk, want hij was weer trots dat hij zijn kunst weer kon overdragen. Ja, en na 3 weken had hij, als ik me goed herinner, had hij zijn eerste offerte gescoord. Ja, en dan bestelden we taart en dan vierden we het met hem. Ja, het was, ik wou zeggen magie te top. Ja, ongelooflijk wat daar gewoon gebeurd is. Ja, door gewoon mensen te laten zijn wie ze zijn. Ja, en nou ja, in mijn ervaring komt het ook helaas af en toe voor dat mensen ook echt wel persoonlijke uitdagingen hebben. Meer vanuit het thuisfront. Hoe gingen jullie daarmee om? Als dat naar de werk. Overigens waren wij een normaal bedrijf. Hè? Bij ons werd er ook wel eens gehuild en was er een klant boos en was er ook ruzie. Maar het was wel echt. Dus er kwam niet. Maar geen burn-outs? Geen burn-outs. Nee. En er werd hard gewerkt bij ons. Er werd echt hard gewerkt. Want we hadden de luxe dat we groeiden. We leverden aan de bouw. Dat is niet altijd de meest vriendelijke omgeving. Want het staat vaak onder hoogspanningen. Een gebouw moet af en de planningen zijn heel strak. Dus er werd hard gewerkt. Maar er werd met zoveel plezier gewerkt dat mensen het helemaal niet erg vonden. Een mooi voorbeeld van burn-out. We hadden een jonge knaap. Ik zal de naam niet noemen. Typisch in zo'n leeftijd dat je denk ik ook wel een burn-out kan krijgen. Jong gezin. Net het huis wat hij moest ook nog verbouwen. En dan nog op de bij ons op het werk had hij ook nog. Kreeg een nieuw softwarepakket. Daar was hij mee bezig om dat te implementeren. Hij had veel op zijn bordje. Op een gegeven moment, toen ik nog een eigen kamer had. Ik had in het begin nog een eigen kamer. Kwam hij bij me binnen. En zei, Allard, ik trek het niet meer. Tranen over zijn wangen. Ik meld me ziek. Ik zeg, wacht heel even. Wat is er aan de hand? Hij vertelde wat er allemaal speelde. Ik zei, vind je het goed als ik je collega's erbij haal? Hij zei, ja, natuurlijk. Collega's erbij, een man of 6-7, die in zijn directe omgeving met hem veel werkte. Ik was alleen maar koffie aan het serveren en ik nam afstand. En hij deed zijn verhaal ten opzichte van die andere 6-7 man. En wat er ontstond, ook daar weer magie, vol begrip voor de jongen. De een naar de ander zei, zal ik dit stukje voor jou overnemen? Als jij nou even dat stukje overneemt, is dit dan oké voor jou? Om een lang verhaal kort te maken, hij is 's middags naar huis gegaan om even op adem te komen. En de volgende ochtend zat hij er weer. En na 2 weken nam hij weer volledig zijn takenpakket over, of hoe je het noemt, zijn werk, wat hij daarvoor deed. Ja. Ik denk dat bij de meeste bedrijven zo'n persoon als deze had niet eens bij mij op de kamer gezet. Had ik de vrouw de volgende dag aan de lijn gehad,
sorry, maar hij komt even een tijdje niet meer. De gordijnen zijn dicht. Hoe noem je dat? Hij is op. Ja. Met alle gevolgen van dien. Dan moet je een andere collega gaan tijdelijk gaan regelen. Je moet klanten bellen. Je moet met de arbodienst moet je reïntegreren. Nou, je neemt het. En je bent 3 maanden verder. Ja. Ja. Wij waren 1 middag verder. Ja, ik denk dat ook wat jij het begin zei over hoe dat solliciteren bij jullie dan ging. Op die manier creëerde je natuurlijk ook echt een club die super goed bij elkaar past. Hè? En terwijl de mensen allemaal verschillend waren, want het waren echt geen best friends. En ze hadden elkaar niet uitgekozen omdat ze toevallig met elkaar goede vrienden waren of zo. Maar gewoon omdat ze iedereen mocht zijn wie die was, ontstond er een hele relaxte, open sfeer. Mooi hoor. Ja. Hey, en kijk, je was er natuurlijk niet meteen. Hè? En ik heb in jouw boek gelezen ook. En daar kwam ik ook een stukje tegen over klagers. Ja. Vond ik best interessant. Vooral ook de aanpak die jij daarin beschrijft. Dat heb je in het begin dus toegepast. Ja. Kan je daar eens iets over vertellen hoe jij daarmee omgaat? Ik moet hierom lachen, want daar heb ik veel lol aan beleefd. Ik was eerst opgevoed van... moet je het zeggen? Een beetje, dat kwam uit de tijd nog van G.E. Jack Wells, voor de ouderen misschien die dat nog kennen. Die man die ontsloeg elk jaar zijn slechtste 20%. Oh, okay. Met het idee, dan blijft alleen maar de beste over en dan wordt het bedrijf steeds beter. Ik dacht, ik was daar ook wel een beetje aanhanger van. Ik denk, weet je, als iemand niet goed is, niet zijn best doet, dan geef je hem 2 waarschuwingen en bij de derde ligt hij eruit. En dan kan je weer lekker door met de mensen die wel willen. Ja. Het klonk voor mij heel eenvoudig simpel. Waar ik heel snel achter kwam, dat totaal niet werkt. Want het vreet onwijs veel energie. Het kost heel veel geld om mensen te ontslaan of weer nieuwe mensen te vinden. Maar wat nog veel erger was, op het moment dat je iemand... En ik noemde dat klagers. De mensen die dus altijd iets te klagen hebben, maar eigenlijk te weinig met hun werk gewoon goed bezig zijn. Op het moment dat je een klager eruit zet of eruit krijgt, ontstaat er vanzelf weer een nieuwe klager. Want het is toch een wet van mede en persen, althans in mijn wereld, dat van elk team ongeveer heb je 10%, ik noem dat toppers, dat zijn de voorlopers, de enthousiastelingen, de initiatiefnemers, de beste. Dan heb je 80% die is gewoon goed, die is lekker bezig, die hoor je niet, die doet goed zijn ding. En dan heb je 10% klagers. En waar je ook komt, die verhouding is grofweg altijd hetzelfde. Ja. Dus als je klagers weg had, ontstaat er vanzelf alweer een nieuwe groep klagers. Dus toen kwam ik met door iemand anders op het spoor gebracht het idee, weet je wat je moet doen? Je moet de klagers negeren. Ik noem dat negeerde klagers. Want daarvoor wat ik deed was niet meer ontslaan, maar ik dacht ik ga ze heel veel aandacht geven. Ik ga ze een goed salaris geven. Ik ga ze een bonus in het vooruit zeggen, in de hoop dat ze dan niet meer klagen. Maar dat werkte niet, want dat geef ze een nieuwe computer en 2 dagen later beginnen ze wel weer te klagen over die nieuwe computer, bij wijze van spreken. Dus dat werkte niet. Toen kwam ik op het spoor van negeerde klager. Gewoon negeren. Interessant, ik had het nog nooit ergens gelezen. Nee. En wat ik dus deed, was de eerste keer heb ik het ook tegen de groep gezegd. Ik zei, jongens, vanaf nu ga ik klagers negeren. Ik noemde geen namen. Maar ik zag de klagers, zag ik mij al aankijken. En ik zag al de eerste klagers een hand opsteken om te klagen over mijn nieuwe idee. Maar heb ik gewoon daar te plekken begon ik al te negeren. En wat ik bedoel met negeren is, het is niet doodzwijgen of zo. Ja. Maar gewoon juist al mijn aandacht richten juist op de toppers en de goede mensen. En pas als ik nog wat tijd over had, nog wat geld over had, nog wat trainingen over had, dan waren de klagers pas aan de beurt. En wat er gebeurt, ik ga misschien wat snel in de zin, wat ik merkte op het moment dat je de klagers weten, je wisten mij heel veel energie weg te halen. Heel veel, ik noem het een beetje de 80-20 regel, misschien wel 80% van mijn tijd ging naar de klagers. Met alle gevolgen van dien. De klagers waren helemaal in de nopjes, want die kregen alle aandacht. Maar de toppers, die vertrokken, want die dachten, hey, ik krijg hier geen aandacht meer. De baas ziet me niet meer, dus ik vertrek naar een ander bedrijf. Wat er gebeurt is, de goede, die gaan of achter die toppers aan, of ze gaan ook mee klagen, want ze denken, hey, dat loont het klagen. Door het dus radicaal om te draaien, dus door 80% van mijn tijd nog juist te geven aan de goede en de toppers, bleven de toppers. De goede gingen zich richten op de toppers, want die denken, hey, wow, daar gebeurt van alles moois. En de klagers werden steeds stiller. En dan ben je volgens mij waar je zijn wil, want je hoeft niemand te ontslaan.
De klagers blijven gewoon aan boord, maar worden wel betere medewerkers. Ze klagen minder. Ja. En waar ik ook achter kwam, je hebt ze toch stiekem een beetje nodig. Want een bedrijf met alleen maar toppers. Ja. Ja, als je alleen maar Messi's hebt die de hele tijd voor het doel staan te zwermen om te willen scoren. Ja. Je moet toch ook af en toe verdedigers hebben. Je moet ook af en toe mensen hebben die eens een keer een vinger opsteken. Alleen het gaat een beetje om de mate waarin. Ja, zeker. Sorry weer voor het lange. Ik ben lang van stof of niet, David? Nee, maar het is heel interessant. Dus, negeer de klager. Ja, het is echt... Ja, heel interessant. Hey, en... Het leukste is, het scheelt echt heel veel. Ik werd er ook vrolijker van. Ja. Ik was echt aan het eind. Daarvoor was ik aan het eind van de week was ik op. Ja. Gewoon altijd maar naar die klagers te luisteren en maar te proberen om te buigen. Ja, en je ook zorgen maken, denk ik dan. Zorgen maken. Ja. Ja. Dus ja. En er was dus geen management, hè? Maar waren er wel leidinggevenden? Ja, nee, niet op papier. Maar we hadden wel, ik noem het altijd natuurlijke leiders. Ja. Dus gewoon mensen die opstaan en die zeggen... Hey, ik ga deze klus klaren of ik trek deze opdracht naar me toe... of ik neem de moeilijke beslissing. Maar dat waren natuurlijke leiders. Had niks te maken met leeftijd, opleiding, salaris. We hadden bijvoorbeeld een jonge knaap, Michael, bij ons in de productie. Fantastisch, die had 3 stages gelopen bij ons. Ja. En ik denk dat hij 21 was of zo. En die ontpopte zich echt als een natuurlijke leider. Mensen luisterden naar hem. Maar hij was ook het type die de moeilijke dingen oploste. Hij was ook het type die een uurtje langer bleef omdat er iets moest gebeuren. Mm-hmm. Die dwong respect af door gewoon te zijn. Door gewoon te doen. En dat werkte waanzinnig goed. Zonder dat hij dus een titel had. En wat ook iedereen begreep, dat zo'n jonge knaap dan meer verdiende... dan iemand die misschien al wel 30 jaar er werkte. Ah, oké, ja. Ook die discussie was in één keer weg. Want salaris is natuurlijk een heel hekelpunt. Oh. Hè? Dus uiteindelijk weten de mensen binnen organisaties... vaak allemaal wel van elkaar wat ze verdienen... of wat voor bonussen er zijn. En ja, je kunt het als werkgever niet snel goed doen natuurlijk. Hè? Want er wordt heel erg vergeleken... en men hangt er heel stuk waardering hangt men eraan. Maar dat speelde bij jou dus ook niet, nee, dat probleem. Mensen mochten, en misschien schets ik het allemaal veel te romantisch hoor... maar mensen waren zelf aan de bal over hun eigen salaris. Wat ik daarmee bedoel, ze mochten het zelf bepalen. En natuurlijk was er dan altijd wel even een gesprekje of zo, wat dan ook. Maar in het begin was ik het die het bepaalde of iemand anders. Ja, wij hebben dan salarishuizen. Salarishuizen. Dat is duidelijkheid. Altijd strijd. Altijd strijd, want iemand zit al bijna tegen het eind van dat zogenaamde salaris... huis, ja. Maar heeft een heel goed jaar gedaan, fantastisch mooie dingen gedaan, ja. Heel creatief geweest, allemaal. En dan moet je tegen hem zeggen, ja, sorry, je zit al op het eind, je krijgt niks meer. Of iemand die is heel jong en die is helemaal enthousiast en weet ik van, ik zeg, ja, sorry, maar volgens de leeftijdsschaal krijg je maar 1 stapje erbij en dat is dan 3%, ik noem maar iets. Ook teleurgesteld. Het was ook altijd vechten, want als iemand jouw salaris bepaalt, wil je altijd op de ene manier ook een beetje controle hebben, dus dan wil je wat meer hebben. Ik heb losgelaten. Dus in het begin bijvoorbeeld bij die sollicitatiegesprekken... vroeg ik gewoon de open vraag, wat wil je verdienen? Nou, dan krijg ik bijvoorbeeld 3400 euro. Zei iemand, 3400 euro. Ik zei, nou, ik krijg 3400 euro. Oh, krijg ik dat dan echt? Ik zei, ja, ik vraag net aan je, hoeveel wil je verdienen? Oh ja, als ik het zelf mag bepalen, ja, dan wil ik 3200 euro. Ik zei, ja, maar je zei net 3400. Ja, ik dacht dat we nog een robbertje gingen vechten... En ik kom van 3000, dus ik dacht, als ik naar 3400 zeg, dan kom ik op 3200 uit. Ik zei, ik vraag je nog één keer, wat wil je graag verdienen? Ja, doe maar gewoon 3200. Mensen, dat is ook zo'n raar fenomeen. Wij denken dat medewerkers salaris tot aan de bomen, tot aan de hemel willen hebben of zo. Dat is de praktijk. Als je het losgooit, willen mensen gewoon een heel reëel, normaal salaris voor wat ze waard zijn. En dan is het ook gewoon in lijn met collega's dan? Omdat men wel, in lijn met collega's, ja. In lijn met wat men doet, in lijn wat elders in Nederland wordt verdiend. Want stel dat je, ik noem maar steeds die lasser, maar stel dat je als lasser zegt, doe mij 10.000 euro per jaar of per maand. Ja. Moet ik goed zeggen. Dan krijg je automatisch dat mensen gaan kijken, hè, ben je Superman of zo? Kan jij 4 keer zoveel lassen dan ik of zo? Of... Ja. Dus mensen gaan gewoon hele reële bedragen stellen. En dan is dat hele gevecht voorbij. Hoef je het ook allemaal niet bij te houden. Hoef je niet aan het eind van het jaar die salarisgesprekken te voeren. Ja, het leven kan echt heel simpel zijn. Ja, zo. Vertrouwen en eigen verantwoordelijkheid. Dat zijn echt voor mij de 2 sleutelwoorden. Vertrouwen en eigen verantwoordelijkheid. Ja, dat zijn ook thema's die ook wetenschappelijk gezien super belangrijk zijn voor werkgeluk natuurlijk. Maar het is bizar. Ja. Ik weet niet hoe jij het ziet, maar ik
zie het gewoon heel weinig meer om mij. Vertrouwen. Dat we gewoon nog vertrouwen in iemand hebben. Mm-hmm. Dat we gewoon zeggen, ik zie jou staan. Hier heb je mijn autosleutel. Bepaal zelf je salaris. Ik vertrouw jou. En is dit dan zo geleidelijk gegroeid? Of had je op een gegeven moment zoiets van, goh, ik ga dit nu echt radicaal invoeren? Nou, ik heb wel al vanaf echt minuut 1, denk ik, die twee begrippen genoemd. Jongens, we gaan een mooi bedrijf bouwen met elkaar. Mm-hmm. En de sleutelwoorden zijn vertrouwen en eigen verantwoordelijkheid. Ja. Je zag dat vertrouwen, dat was even een paar dagen even. Huh? Wat bedoelt die drosten nou daarmee? Ja. Hangen er niet stiekem toch nog camera's en word ik niet ergens gecheckt. Maar ze hadden al snel door dat niet gebeurde. En dan zag je de hele echt. Je zag mensen echt. Ah, hè? Ik mag er gewoon zijn. Ik word vertrouwd, ik word gezien. Ja. Ja. Eigen verantwoordelijkheid duurde wel langer. Want je zei het net ook al. Ergens van dit was niet overnight of zo. Hè? Dit was echt wel een proces van een jaar of 7 hoor. Dus ik zit hier heel stoer en mooi te vertellen, maar dat was ook wel bloed, zweet en tranen. En echt 7 jaar op zijn minst voordat we er waren, zoals wat ik net een beetje schetste. Ja. Eigen verantwoordelijkheid, dat duurde wel wat langer. Want dat waren de mensen gewoon niet gewend. Mm-hmm. Dat ze echt zelf ook een beslissing mochten nemen. Of dat ze, hoe heb je ze daarin meegenomen? Gewoon doen. Gewoon doen, ja. Ik kan heel veel praktische voorbeelden noemen. Dus bijvoorbeeld in van oudsher, ik was getraind dat als er een nieuwe machine in de hal moest komen, dat ik hem kocht en uitzocht. Want het waren mijn centjes, het was mijn hal, mijn bedrijf. Maar ja, ik hoefde nooit met die machine te werken. Dus ik kwam al heel snel achter, dat is niet mijn verantwoordelijkheid. Mijn verantwoordelijkheid ligt op andere vlakken. Dus ik liep naar die productiemensen toe. Ik zei, jongens, jullie gaan zelf een nieuwe machine kopen die jullie denken die goed is. Ja. En dat gaat zover als dat jullie hem zelf mogen uitzoeken, zelf mogen onderhandelen, zelf de opties mogen bepalen, zelf et cetera, et cetera. Ja. Ja, dat is. En dan zie je, ook daar ontstaat er dan weer magie. Want dan in één keer is het hun machine en in één keer gaan ze hem poetsen, gaan ze hem onderhouden. Ze gaan de jonkies scholen op die machine. Het is En daarvoor was het de machine van mij. Nou, moest ik weer op vrijdag vertellen dat ze hem weer moesten poetsen en zo. Dat is, dat is heel inspirerend, ja. Jemig, joh. Maar het is wel. Als je nou als bedrijf die kant op zou willen, is het dan in één keer een sprong in het diepe? Of hoe. Ik merk wel dat ik nu even denk van, goh, ik zou dit willen, hoe dan? Weet je wel? Ja. Nou, het begint gewoon bij, ik wou bijna zeggen, geloof. Geloof. Kijk, de uitvoering is bloed, zweet en tranen. Want je moet heel veel, weet je, tegen de stroom in weer dingen afbouwen. Ja. Mensen zijn zo gewend aan een functieprofiel, zo gewend aan een sollicitatiegesprek, zo gewend aan een gesprek met de manager eind van het jaar, hoe het is gegaan. Mm-hmm. En dat moet je allemaal afbouwen. Dat kost tijd. En de ene persoon heeft dat binnen een week door. Die zegt, ah, gelukkig, hè. Dat heb ik altijd al gewild. En de ander, die heeft daar gewoon een tijd voor nodig om door die veranderingen heen te kunnen kijken en te denken, wauw, dit kan ook. Dus terug naar je vraag. Mm-hmm. Het begint bij geloof van de leider, de directeur, de afdelingshoofd, de manager, de ondernemer. Dat hij gelooft in, volgens mij kan het anders. Ja. En dat is gewoon instant. Daar hoef je op niemand te wachten. Dat kan je met een vingerknip kan je zeggen van, ik ga vanaf nu vertrouwen en eigen verantwoordelijkheid geven. Mm-hmm. En dan erbij blijven. Ja. Goh. En daar gaat het naar mijn idee vaak mis. Want ik mag bij een aantal bedrijven langskomen en zo. Dan is op zich die wil er wel. Hè? Want iedereen wil een ziekteverzuim die heel laag is. Iedereen wil graag creativiteit met nieuwe ideeën van medewerkers. Iedereen wil dat mensen happy zijn. Ja. Maar dan begint het bij die leider om dat vertrouwen uit te stralen, dat vertrouwen te geven, ook die eigen verantwoordelijkheid te geven, ook mensen fouten te durven te laten maken. Mm-hmm. En dan gaat het toch vaak mis. Want oh jee, wat als? Wat als dan de winst een keertje keldert? Wat als er te veel fouten worden gemaakt? Wat als? En dan gaat men toch maar voor zekerheid en toch maar een functieprofiel introduceren of toch maar. Toch weer voor de oude. Eigenlijk. Toch voor het oude. Ja. Dus het is ook, misschien is het is ook veel durven. Durven los te laten. Durven ook daar weer vertrouwen. Durven te vertrouwen op dat het goed komt. Ja. En het is zo paradoxaal. Hè? Want je denkt dus dat regels er zijn om te helpen dat alles goed loopt. Ja. In mijn wereld heb ik, ik wou zeggen aangetoond, maar dat klinkt zo wetenschappelijk zo zwaar, mee gespeeld.
dat juist het loslaten van regels zorgde voor veel meer structuur, veel meer gedrevenheid, met alle positieve gevolgen van die. Ja, en dus eigenlijk, het begint dan met een droom, hè? Je hebt dan een droom. En dan niet te veel invullen dus hoe daar te komen. Ja, dat, maar vertrouwen. Dat, ja, absoluut. Ja. Maar echt op mensniveau, ja, ik weet niet waarom ik dit gebaar doe. Ja, ja, ja. Essentieel is dit voor mij, essentieel. Op ja. mensniveau, gewoon de ander zien staan. En echt daadwerkelijk de mens met al zijn plussen en minnen, dat hij er gewoon mag zijn. En als je dat voor elkaar krijgt, ja. En daar hoef je niet voor naar Nijrode, daar hoef je niet voor 10 boeken te hebben gelezen. Dat begint echt gewoon tussen je oren, dat je als leider, dat je gelooft van wauw, volgens mij kunnen mensen veel meer als je ze die vrijheid geeft, als je dat vertrouwen geeft. Mm-hmm. Ja. En dan ernaast blijven staan. Het is niet zo dat je dan vervolgens weg kan rennen van het gebeurt allemaal wel. Je bent er zelf ook nog steeds bij. Ik kan me voorstellen dat mensen wel voor advies vragen en dergelijke. Natuurlijk. Ja. Je blijft. Je hebt, ook ik had daar ook een rol te vervullen in de zin van die cultuur te bewaken. En mensen die af en toe het niet begrepen aan de hand mee te nemen van om naar ze te luisteren. Om ze, mm-hmm. om ze steun te kunnen een steun voor ze te kunnen zijn of zo. Dus nee. Ja, ja. Heel mooi. Ja, heel mooi. En je hebt het bedrijf verkocht natuurlijk. Hè? Dus ja. je bent verder gegaan. Wat was voor jou een reden om op een gegeven moment te zeggen, joh, ik ga aan een nieuw hoofdstuk beginnen? Nou, eigenlijk dacht ik, ik doe dit überhaupt maar een jaar of 3 of zo. Want okay. Ik was ervoor gewend om de 3 jaar weer iets anders te doen. En, ja. Maar het was zo leuk dat ik ben gebleven, wou ik bijna zeggen. En, ja. Maar ik had wel, ik vond het eigenlijk ultimo. Mm. Maar 2 dingen. Dat was 1, ik deed steeds minder gewoon binnen het bedrijf. Mm-hmm. Want het bedrijf liep en ik mocht andere dingen doen. Dus ik was ook veel elders te vinden. En daarnaast had ik zoiets van het mooiste stuk van het experiment is ook nog als, stel dat ik er helemaal niet meer zou zijn, zou dan het bedrijf doorlopen helemaal op basis van die eigen verantwoordelijkheid? Ja. Want, ik moet ook eerlijk toegeven, zolang ik er nog rondliep, keek men toch nog af en toe wel naar mij. Ja. Ik was toch nog steeds op papier ergens wel die baas of de eigenaar. Ja. En ik dacht, wat zou er nou gebeuren als ik er echt helemaal tussenuit zou zijn? Ja, en zo geschieden. En ik ben er dus ook echt daadwerkelijk uitgegaan. Ja. Maar heb je jezelf als het ware dan, is er nu iemand anders op jouw plek? Of is het nu echt zonder een, is het bedrijf aan, is helemaal van de werknemers nu bijvoorbeeld? Nee, ja, dat is ook nog zo grappig. Ik dacht dat het altijd salaris en geld en aandeelhouderschap, dat iets een hele bijzondere waarde had. Mm-hmm. Dat je een aandeelhouder moet zijn om ook echt verbonden te zijn met het bedrijf. Wat ik op een gegeven moment heb gedaan in de laatste jaar dat ik er was, heb ik een stichting opgericht. En de aandelen in hele kleine stukjes opgehakt. Ja. Alle medewerkers bij elkaar geroepen en gezegd van, jongens, jullie kunnen mede-eigenaar van het bedrijf worden met een mooie regeling in kleine aandeeltjes. Ja. De grap was dat er uiteindelijk maar iets van 8 mensen op hebben gereageerd die dat ontzettend leuk vonden. Mm-hmm. En die hebben dan ook daadwerkelijk ook wat aandelen mogen verwerven. Maar dat eigenlijk dus de overgrote meerderheid zei, hoeft niet, allard super dat het kan, maar ik hoef helemaal geen aandeelhouder te zijn en ik vind het hier nog steeds even leuk en ik zal nog steeds mijn stinkende best doen. Mm-hmm. Maar daarvoor hoef ik geen aandeelhouder te zijn. Dus voor mij was het echt een bewijs dat je kan echt mede-ondernemers creëren zonder dat ze op papier aandeelhouder hoeven. Ja. Overigens vond ik het wel jammer, want ik had het heel leuk gevonden als het volle bedrijf zeg maar echt doorgegeven was aan alle medewerkers. Maar ja. dat was niet zo. Ja, goh. Gewoon mooi. Jij kent het boek From Good to Great, ken je, ja, denk ik. Jim Collins. Ja, van Jim Collins. Ooit gelezen. Ja. Ja, maar hij zegt ook, het is echt, de leiders van organisaties die uiteindelijk, eigenlijk echt die bedrijven die echt great zijn, dat is dan gedaan door leiders van organisaties die zeker niet zelf bovenop die apenrot zijn gaan staan, hè, maar echt tussen de mensen. Maar een ander ding wat heel duidelijk is ook als zij weggaan,
blijft het bedrijf great, zeg maar. Je hebt het, blijkbaar in de geschiedenis in Amerika ook wel een aantal bedrijven die heel groot zijn geworden, maar het waren zulke bepaalde type leiders. Die waren heel charismatisch, maar ja, als ze eenmaal weggingen, dan stortte het eigenlijk in elkaar. Ja. Maar bij jou is het dus echt ook helemaal doorgegaan. Ik kan je vertellen dat ik ben wel eens met tranen naar huis gereden, want dan kwam ik een jaar later, twee jaar later, en dan kwam ik daar en liep ik een rondje en iedereen vriendelijk en aardig tegen me en zo. En overal een beetje een praatje en een bak koffie. En ik hoorde alleen maar succesverhalen. Ja. Over nog grotere opdrachten, nog mooiere projecten, nog collega's erbij en zo. En dat ik echt in mijn eentje reken, heb ik echt huilend een keer naar huis gereden. Ja. Ik denk, oh, wat heb ik gedaan? Ik was apetrots dat, inderdaad wat je zegt, het bedrijf gewoon nog, dus zonder mij, nog zelfs nog veel beter deed. Ja. Maar er was ook wel echt een traan van, oh, wat heb ik hier achtergelaten. En het was toch een beetje mijn baby. Ja, ja, je hebt echt iets heel moois gedaan. Ja. Ja. Hey, je bent ook investeerder nu, las ik. Probeer je dit dan ook bij bedrijven waar je participeert, dit ook, deze aanpak te introduceren? Nee. En ik ben investeerder, maar dat mag eigenlijk geen naam hebben. In de zin van, ik investeer wel links en rechts, maar dat is meer... ik ben er niet goed in of zo. Ik weet niet. Ik ben uiteindelijk denk ik toch het beste in gewoon er zelf bij betrokken te zijn of zo. En als investeerder sta je toch al aan de zijlijn. Ja. En ik ben ook niet de type die dan in de weg wil gaan lopen van de ondernemer of de ondernemer. Ja. Dus dat is dan meer wat financieel geënt. Ja. En dat is, om eerlijk te zijn, eigenlijk helemaal geen... Er is eigenlijk niks aan. Want de ene helft gaat goed en dan is dat... Gelukkig gaat het goed. Maar de andere helft gaat... Dubbel zo dwars slecht. Ja. Dus financieel word ik er niet vrolijk van. En het is ook, ik sta nou echt op afstand. Maar kriebelt het wel eens dan, weer eens, om nog eens zoiets moois te doen? Ja, maar dat doe ik nu, maar dan wel op een heel ander vlak, zeg maar. Wel nog steeds die menselijke maat waar we mee begonnen. Ja. Dat is mijn leidraad, mensen. Ik vind dat mooi om mensen te laten zijn wie ze zijn. Ja. Met dat vertrouwen. Maar ik probeer dat nu op een ander vlak en minder commercieel. Dus ik ben niet bezig met een bedrijf, met klanten. En, nee, op de een of andere manier, daar heb ik niet mijn. Daar ligt nu niet mijn passie. Nee. Ja, want waar ligt die passie nu? Nou, ik had. Dus 4, 5 jaar geleden mocht ik het bedrijf verkopen. Toen kwam ik echt wel even in een niemandsdal. Eerst natuurlijk vrolijk en lekker op vakantie en genieten van de vrijheid. Maar ja, op een gegeven moment is het toch weer gewoon maandag en iedereen gaat naar zijn werk. En ik denk, what's next? En toen ben ik echt met mezelf aan de slag gegaan van wie ben ik. Had ook wel met mijn leeftijd te maken. Ik was toen een jaar of 48, 49. Mijn positieve midlife crisis, zoals ik noem. Dus ik ben echt wel even met mijn ziel onder de arm van wie ben ik. Wilde er ook echt tijd aan besteden. Van stel dat ik opnieuw zou landen op aarde. Wat zou ik dan nog mogen doen? Hè? Wat zou mijn bijdrage nog kunnen zijn? Ja. En vanuit het niets had ik een keer echt een hele scherpe droom of visioen. En dat is later... Verworden tot Ayuna, waarbij ik zag in de natuur met 1001 mensen het leven vieren. Die drie woorden stonden in neonletters in mijn film onder een soort van ondertiteling: Vier het leven. Ja. En voor mij vatte dat alles samen waar ik op dat moment in zat. Van veel meer, maar ik voelde echt dat ik meer van geleefd, zo had ik mijn eerste deel van mijn leven betiteld. Geleefd. En voor mij zit in zit soort van moordend tempo, actie doen, gaan. En dat heeft me ver gebracht, maar ook veel kapot gemaakt. Onder andere gescheiden, van alles gebeurt ook. Wilde ik meer naar leven, de gemocht eraf. Ik wilde het tweede deel van mijn leven, waar ik dan nu net aan begonnen ben. Ja. En er komt waarschijnlijk misschien dan nog een derde deel als ik 160 word, hoop ik. Maar in ieder geval het tweede deel. Die gaat er zeker komen natuurlijk. Wordt het leven die gummig af. Gewoon veel meer genieten van de kleine dingen. Ja. Veel meer genieten van nu. Niet meer zo bezig zijn met elke keer maar weer iets nieuws te bedenken. Met 10 dingen tegelijk. Ik had me gekscherend ook verklaard tot wereldkampioen multitasken. Ik kon alles tegelijk, had ik mezelf bedacht. Maar de praktijk was natuurlijk dat er altijd wel wat misging. Van geleefd naar leven en... En dat filmpje wat zich afspeelde, dat vatte dat voor mij samen. In de natuur, samen met mensen. Weer verbinden, verdiepen, vieren. Dat waren ook de drie woorden die erbij kwamen. En zo geschiedde. Dus ik heb 2 jaar geleden voor het eerst uit het niets een 3-daags evenement georganiseerd. Van vrijdag tot en met zondag. Met een aantal mooie mensen om me heen. Onder andere mijn lieve vrouw Irene erbij. Met uiteindelijk
600 mensen, 3 dagen eten, slapen in de natuur. Heel mooi op Landgoed Energy Hub. Overdag keuzes uit 40 workshops. Allemaal verdiepende workshops. Persoonlijke groei. Mm-hmm. Spiritualiteit, geeft het beestje een naampje. 's Avonds was het dans, muziek. En tussendoor lekker eten aan langgedekte tafels. Mm-hmm. Wij noemden het festimonie. Kruising tussen festival. Dus 's avonds de artiesten en de muziek. En overdag ceremonie. De workshops. Ja. Fantastisch, waanzinnig mooi. En dan kreeg ik, wat was het, maand of 3 geleden weer een opnieuw een droom. En dat was dat Ayuna, dat ik dat veel meer mocht zien als een echte menselijke wereld neerzetten. Veel verder dan alleen maar 1 evenement. Dus waar ik nu middenin zit, is Ayuna verder uit te bouwen of zo. Ja, is dat het goede woord? Niet uit te bouwen, maar veel meer te belichamen. Mm-hmm. En voor mij is dat, ik heb weer een nieuwe droom. Dat is de kern van Ayuna is echt een groeiplaats, echt een fysieke plek. Mm-hmm. En is er dan die droom, heb je die dromen dan echt zeg maar als een droom 's nachts? Ja. Zeg maar in je remslaap? Ja, maar of droom jij veel of niet? Ja, ik droom best wel veel. Ja, ik droom iedere nacht eigenlijk wel. Ja. En heb je ook wel eens dat je dan een hele bijzondere droom hebt of niet? Nou, ik kan ze nooit super goed onthouden, weet je wel. Maar ik heb nog niet van die dromen. Ik dacht, dat is mijn toekomstdroom of zo. Nee, maar ik heb wel wel dromen die ik een beetje gek vind soms. Ik denk, een rare droom. Ja, dat soort dingen. Oh, ja. Ja. Ik droom al mijn hele leven. En dat is voor mij meestal zijn dat flarden mist van dingen die ik overdag heb beleefd. Dus vaak weet ik de volgende dag niet eens meer wat ik nou heb gedroomd. Maar sinds dat ik de laatste paar jaar wat stiller word, wat mediteer, wat meer de natuur ga, heb ik soms echt van die hele haarscherpe dromen. En ja, ik doe het soms wel eens een visioen of zo. En dat is net alsof ik naar een film zit te kijken. Ik weet de volgende dag ook nog haarscherp na te vertellen. En dit was er zo één. En dan zag ik gewoon Ayuna, de groeiplaats in het midden. En de groeiplaats voor mij, je rijdt van de snelweg af. Je komt met M-weg, zandpad, hek staat open, gas, water, groen. En dan wonen we met meerdere mensen. Mm-hmm. Ieder voor zich, maar wel samen. En het is een plek om te zijn. Waar een plek vol vertrouwen weer. Waar mensen weer mogen zijn wie ze zijn. Ja. Er wonen een aantal ouderen die weer hun liefde hun laatste jaren mogen slijten. Er wonen een aantal jongeren die een extra setje of een steuntje nodig hebben. De ouderen stimuleren de jongeren en de jongeren houden de ouderen fit. Het is een plek om voor ceremonies. Het is een plek voor als je een boek wil schrijven. Het is een plek waar je met je team kan komen om je weer op te laden. Het is ook een plek als je even ergens, als je, nou, je zit in een burn-out of zo. Je denkt, ik wil echt even lekker even terugtrekken. Dus het is ook een plek voor een paar weken, voor een paar maanden. Ja. Maar met elkaar. Het is eigenlijk een beetje à la Aldoa. Het is een mini-dorp, vol vertrouwen, eigen verantwoordelijkheid. Zoals ik denk dat het ook kan. Mm. Waar je weer oog hebt voor elkaar. Waar even geen klok hangt, waar geen receptie is. Maar waar mensen wel omkijken naar elkaar. Waar ze... Nou, en dat is voor mij Ayuna. Daar ben ik druk mee bezig, zo'n plek. Ja. En daar omheen een evenement. We gaan ook een ondernemersdag binnenkort organiseren op 20 juni. Business Day. Ah, oké. Ja. Want ik vind het heel mooi om specifiek ook ondernemers te bereiken. Of initiatiefnemers. Mensen die toch vaak ergens hun kop boven het maaiveld uitsteken om iets voor elkaar te krijgen. Om die mensen bij elkaar te hebben en in de natuur om echt te ervaren, voelen hoe je weer van je hoofd naar je hart kan gaan. Ja. En hoe je met je onderneming of wat je had onderneemt, hoe je daar weer voorbij winst of groei kan kijken. En hoe je dan ook nog echt een mooie bijdrage kan leveren aan de wereld. Dus vanuit een innerlijke wijsheid, hoe je vanuit je hart iets moois mag toevoegen vanuit je onderneming. En daar hebben we een dag voor met mooie muziek, lekker eten. Heel interessant ook. Ja? Het is ook een van de redenen waarom ik deze podcast ook doe. Hè? Dat ik denk van, goh, er zijn al heel veel mensen natuurlijk bezig met hun eigen persoonlijke geluk. Of een innerlijke vrede vinden. Wat ik hoor, ik zelf ook. Maar hoe kunnen we dat dan doorvertalen naar de organisaties waarin we werkzaam zijn? Ja. En heel mooi te horen dat jij daar eigenlijk dus nu ook concreet ook al mee bezig bent. Ja. Dus echt dus leiders van organisaties bij elkaar krijgen en daarmee de natuur in gaan en dan van het hoofd naar het hart. Ja. Ja. Hoe doe je dat? Ik vind het onwijs, maar het geldt voor iedereen. Hè? Maar ik vind ondernemers altijd ook een... Ik ben zelf ondernemend. Ook een beetje ondernemer, maar in ieder geval ondernemend. Ja. Ik vind het altijd mooi om met die mensen bezig te zijn om de wereld net een stukje mooier te maken. En dat
binnen het bedrijf, buiten het bedrijf. Mm-hmm. En, dus vandaar die dag, ja. Ja, ja. Hoe zouden we zeg maar binnen een organisatie überhaupt hè, de mensen weer van hun hoofd meer naar hun hart kunnen laten ja, gaan? Ja, mooie vraag. Mooie vraag, ja. In mijn optiek is ook daar weer gewoon het... Ja, dat je weer het vertrouwen... Het begint bij ook vertrouwen in jezelf. Hè? Dus mm-hmm. jij als leider. Dat je weer wat meer vertrouwen krijgt in jezelf. En dat het niet altijd... hoe moet ik het goed zeggen? Dat je weer echt naar je gevoel mag gaan. Ja, ik leg mijn hand hier nu ergens op mijn hartstreek. Dat je weer mag voelen. Dat ook weer mag. Dat het niet allemaal uit je hoofd hoeft te komen met de cijfers en de resultaten en de KPI's, et cetera. Mm. En dat je hierop mag vertrouwen, dit zit wel goed. Het hoofd staat altijd wel aan, die hersenen doen het wel. Mm-hmm. Maar dat je er ook vervolgens gevoel in mag gaan brengen. Wat draag ik bij als leider, businessleider, initiatiefnemer, ondernemer, geefbezinnen? Wat draag ik bij in mijn omgeving mm-hmm. voor de gezinnen? Om te beginnen gewoon simpelweg voor de medewerkers in je team. Mm-hmm. Ze hebben die plezier, gaan die oké naar huis. En dragen die op hun beurt weer bij aan het plezier thuis en met het gezin. En voordat je het weet ben je een olievlek. Jij als ondernemer of leidinggevende. Mm. Voor ja. een hele groep mensen om je heen. En draag je daardoor automatisch bij aan een mooiere wereld. Mm. Ja, dat is waar ik heel sterk in geloof. Maar ja. dat begint bij jezelf weer teruggaan naar je gevoel. Wat voel ik bij je gevoel? Mm. Wat voel ik nou? Waar krijg ik nou een warm hart van? Krijg ik nou een warm hart van... dat de winst weer met 10% is gestegen... maar ondertussen het burn-out percentage omhoog is gegaan? Ja. Krijg ik nou een warm hart omdat ik nog een grotere auto kan kopen... want de aandelen zijn weer gestegen? Of krijg ik nou een warm hart omdat mensen zoveel plezier hebben... hier om te komen werken dat er nog meer mensen hier willen werken? Of dat we een mooi product hebben gehad die beter is voor de natuur? Of, nou, ik... Ja. Ik kan allerlei voorbeelden bedenken... En ik denk dat laatste veel meer satisfying is, zeker op lange termijn. Mm-hmm. Ja. En de paradox is, en dat is de grap, ik zie het allemaal om me heen gebeuren, ja. dat die twee dingen kunnen namelijk hand in hand gaan. Winst of groei kan echt hand in gaan met ook een stukje sociaal ondernemerschap. Mm-hmm. Of dat je vanuit je hart opereert. Ja. Sterker nog, ik zie vaak dat de winst op de groei juist harder gaat als je ook je gevoel erin mag gooien als ondernemer. Ja, ik denk... Ik zie de mindset als een prachtig instrument. Hè, ja. Maar ik denk zelf hè, dat de ego ook echt voornamelijk zit in de mind, zeg maar. En dat we dus met het hart veel meer kunnen verbinden. En daarmee veel meer in het veld zitten. Wat willen we als organisatie nou echt met z'n allen? Ik weet dat ook verder brengt. En inmiddels, de wetenschap toont het ook aan. Hè, dat de hart is zoveel sterker dan de mind. Hè, de frequentie die het hart uitstraalt. Ja. Is tientallen malen meer dan wat wij met onze hersenen kunnen uitstralen. Mm. Ja. Dus klanten voelen dat. Medewerkers voelen dat. Als je hard gedragen bent, dan ontstaan er mooie dingen. Omdat mensen graag bij jou in jouw buurt willen zijn. Omdat ze jou graag die opdracht willen gunnen. Omdat de creativiteit ontstaat. Ja. Vanuit liefde, vanuit overvloed, dat noem ik maar even vanuit het hart, ontstaat er veel meer creativiteit, veel meer gedrevenheid. Dan vanuit, dit is toch controle. Dit is toch vaak vanuit angst. Oh, is er wel genoeg? Halen we het wel? Ja. Ik denk dat we de mind dan te veel de teugels in handen geven. We overschatten de mind. Ja. Ik heb hem ook, hè, overigens. Sorry. Ik praat hier makkelijk achter deze microfoon. Ik heb hem ook, hè. Ik heb ook een monkey mind die de hele dag aanstaat. Mm-hmm. Ja. Dus voor mij, en dat is zo'n dag bijvoorbeeld op die 20 juni voor de business day. Dat is zo'n dag dat we met z'n allen, want ik kan dat ook niet alleen, dat we ons omringen met mensen om dan echt op zo'n dag weer in die natuur, dat is al, de omgeving doet al wonderen, in plaats van in een kantoor of in een drukke stad, gewoon in die natuur, met lekker eten, gewoon eens even zakken, even stil worden. We gaan een hele mooie ademsessie doen met 200 mensen. Er zijn fantastische workshops over... inhoudelijk bijvoorbeeld over steward ownership, over zelfsturing waar we het net over hadden. Maar je kan ook een ijsbad nemen of je iets met yoga. Er is ook iets. Nou, dus van alles voor ieder wat wil. Dus muziek, dus van alles. Maar allemaal bedoeld om even weer terug te gaan naar binnen. Wat voel ik nou echt? Waar word ik nou blij van? Ja, mooi. En de mind
als instrument goed inzetten. En ik geloof zelf ook heel erg in die heart-mind coherentie. Ja. Dus als je die heart-mind coherentie meditaties doet, dat creëert ook wonderen. Ja. Ja. En dan los je van alles op bij jezelf. Ja. Want dan zijn ze in optimale samenwerking met elkaar. Weet je wel? En ik las laatst ook nog zelfs de buik. Hè? Tegenwoordig komt men ook steeds meer achter de darm en de buik. Mm-hmm. Niet voor niets hebben we het buikgevoel. Hè? Je intuïtie, je buikgevoel. Ja. Ja. Buik is zelfs schijnbaar ook weer nog, misschien zeg ik het nu verkeerd, zelfs weer nog krachtiger weer dan het hart. Dat schijnbaar, er lopen dus echt ook gewoon paden van je darmen naar je hersenen en terug. Het buikgevoel, gewoon wat voelt goed. Ja. Nu wijs ik naar mijn buik, wat voelt goed? Ja. Dat zijn we ook heel vaak vergeten. Gewoon weer terug naar wat voelt goed. En vaak weten we het stiekem wel. Mm-hmm. Maar zijn we er gewoon, dat is ook weer waar we mee begonnen ook, over de menselijke maat, het normaal doen. Weer gewoon normaal doen, je buikgevoel, laat die weer lekker spreken. In plaats van we moeten rennen, springen, vliegen, want zo is ons dat geleerd. Of anders win ik de strijd niet. Of, Weer meer in contact komen met wie we echt zijn, zeg maar. Ja, wij noemen het, we hebben het thema ook gegeven, innerlijke wijsheid. Ja. De wijsheid ligt niet elders. De wijsheid ligt niet bij de buurman. De wijsheid ligt zelf bij jezelf. En vaak weet je die al wel. Ja. Weet je die donders goed. Alleen zijn we maar even, dat contact daarmee zijn we verloren. Ja. Ja, soms gaan we er heel erg naar op zoek. Hè? Ik heb zelf een keer een stilte meditatie gedaan. Dan was ik dus eigenlijk gewoon heel stil. En toen vond ik echt de meest innerlijke wijsheid, denk ik, in die week. Bizar, hè? Ja, toen ik er niet aan het zoeken was. We hadden het over, in het begin ook over wijzer worden. Ik kom op een leeftijd dat ik steeds meer achterkom in de paradox van het leven. Vaak hoe stiller je wordt, hoe meer antwoorden je krijgt. Hoe minder regels, hoe gedrevener het team. Zo kan ik allerlei paradoxen noemen. Het staat soms zo haaks op hoe we het leren op school of gewend zijn in het bedrijf of thuis. Ja. Wat zijn voor jou rituelen die jou bijstaan in dit, op deze, in dit leven? Om zo in het leven te staan? Dan kunnen we ook nog een hele podcast. Ik leef van de rituelen ook wel een beetje. Oh. Ik heb bijvoorbeeld 9 steentjes heb ik op zak. Ja. Die draag ik altijd bij me. En 's ochtends doe ik een soort van ochtendgebedje, ochtendritueel. En de ene keer is dat 2 minuten en de andere keer is het 1/2 uur. En dan ga ik die 9 steentjes af en elk steentje staat voor mij voor iets. Mm-hmm. Dat zijn een soort intenties voor de dag. Dat ik meer mag luisteren of meer naar mijn gevoel mag gaan. Intenties. Mm-hmm. En 's avonds voordat ik naar bed ga, doe ik het andersom. Dan pak ik weer die 9 steentjes uit mijn broekzak. En dan leg ik ze, voordat ik ze onder mijn kussen leg, dan ga ik ze weer even af hoe de dag is geweest. Heb je ze nu ook in je broekzak? 9 steentjes? Ja. Dus dat is een ritueel. Ik heb ooit een ademcoachopleiding gedaan. Dus ik probeer 3-4 keer in de week te ademen met mezelf. Wauw, ja. Ik mediteer. Paar keer per week. Ja. Maar ook hele andere dingen. Ik kijk geen nieuws meer. Ja, zo verstandig. Ja. Het is of negatief, of het is heel vluchtig. En als het echt heel belangrijk is, dan hoor ik het wel ergens in de supermarkt. Maar het scheelt me heel veel tijd. En heel veel headspace. Je hoort het niet meer op kantoor. Daar hoor ik weer nieuws. Maar jij hoort het niet meer op kantoor. Soms hoor ik het helemaal niet meer. Ja. En dan denk ik wel eens, oh jee, had ik dit eigenlijk moeten horen? Zo. Ja. Maar dit zijn mijn 9 steentjes. En die ga ik dus... begon ooit met 1. Wow, En toen was iemand had een keer verdriet en toen zei ik, hier heb je mijn geluksteentje. Ja. En toen had ik er dus 0 en toen vond ik er weer 1 op de hei. Nou, 1 weer 2 en toen dacht ik, waarom niet 3? En uiteindelijk zijn het er 9. Goh. En allemaal hebben ze een betekenis voor mij. Ja. En elke ochtend ga ik ze dus aan. Dus dit is voor mij een ritueel. Mooi. Maar ik ga ook elke maandagochtend het koude water in. Een ijsbad pak je iedere... Ik ga echt een meer even in. Een meer dus dat is niet helemaal ijskoud. Ja, in de winter wel, dan moet ik wel echt het ijs hakken. Ja. Alhoewel het ook dit jaar was het 1 of 2 keer maar. Dus dat soort rituelen. En dat is wel, als je het hebt over net van hoofd naar hart gaan. Mm-hmm. Ook daar zit weer een paradox in. Vroeger dacht ik, had ik nooit tijd om... Ja. Ik dacht dat ik nooit tijd had om even rustig te worden. Terwijl ik donders goed wist dat als ik juist rustig word, kan ik betere beslissingen nemen. Ben ik aardiger voor mijn... collega's, leuker als vader. Maar ik nam die tijd nooit, want ik dacht, ik moet nog meer doen en ik moet nog dat oplossen. De paradox is juist hoe rustiger ik word, hoe meer ik mediteer, hoe makkelijker ik een beslissing kan nemen, hoe sneller een creatief idee komt, hoe makkelijker. En dan komen er in één keer, ontstaat daar ook weer magie, dan komen er in één keer dingen op mijn pad die ik van tevoren nooit mogelijk had gehouden. Ja.
ja, toevallige ontmoetingen die dan niet toevallig zijn. Of iemand die zegt, hey, ik hoor dat en die komt in één keer helpen. En juist vanuit die rust, juist vanuit het gevoel. Ja, kleine wondertjes hè, die dan kunnen ontstaan. En dat is misschien wel de grootste reis die ik persoonlijk heb meegemaakt de afgelopen 4-5 jaar. Is waar ik altijd vertrouwen gaf aan de mensen, kwam ik erachter dat ik eigenlijk nog het minst mezelf vertrouwde. Ja. En voor mij is het begrip die cirkel nu een beetje rond te zijn. Dat ik steeds meer mezelf ga vertrouwen. En dat met jouw vraag over rituelen. Door die rituelen bijvoorbeeld te doen. Dus door te mediteren. Kom ik steeds dichter bij mijzelf. Ja. Steeds dichter bij mijn eigen gevoel. Steeds meer uit mijn hoofd. En leer dus steeds beter ook mezelf te vertrouwen. En mijn innerlijke wijsheid zelf te ontdekken. En dan is voor mij die cirkel rond. Dat ik niet alleen maar vertrouwen kan geven. Maar dus ook weer op de ene manier mezelf kan vertrouwen. Ja, zo, ik kreeg er even sorry voor het zijsprongetje trouwens. Nee, maar het prachtig toch juist. Want ik kreeg zelfs even kippenvel van. Want het is natuurlijk ongelooflijk. Jij die echt 100% vertrouwen gaf hè, binnen Aldoa en nu geeft op allerlei andere plekken. Maar dan, Ja, maar weet je, als ik heel openhartig ben, dat vertrouwen geven was voor mij heel makkelijk. Ja. Voor de meeste mensen is het moeilijk. Terwijl ik zou echt iedereen willen... Ik zou bijna willen schreeuwen, joh, geef dat vertrouwen, want er ontstaan er echt wonderen, die 100%. Maar voor mij was het heel makkelijk, bijna een no-brainer. Ik deed dat gewoon automatisch, ik dacht er niet over na. Maar ik kwam pas later achter dat voor mij ook wel een hele makkelijke weg was. Want als ik vertrouwen gaf aan een ander, hoefde ik niet zoveel met mijn eigen vertrouwen bezig te zijn. Ik weet niet of dat duidelijk is wat ik dan zeg. Ja, zeker. Dan, ik legde het eigenlijk altijd weer bij de anderen neer. Ja, dan hoef je niet met jezelf bezig te zijn. Dan hoefde ik niet met mezelf. En daar kwam ik pas vorig jaar echt goed achter. Nadat ik een vervelende affaire had met dat klinkt misschien heel raar, maar want je gigantisch opgelicht bent door iemand. Dus in dat 100% vertrouwen geeft, ben ik gigantisch opgelicht. Maar dat lag eigenlijk helemaal niet aan die persoon, dat lag aan mij. Ik vertrouwde te weinig mijzelf. En legde dus, ik vertrouwde mijn eigen intuïtie niet, mijn eigen instinct niet. Ik stelde mijn eigen grenzen niet. En daar heb ik wel echt een reis gemaakt om dus dat niet alleen het vertrouwen naar buiten toe, maar ook mijn eigen vertrouwen. Gewoon heel bijzonder hoe je dat zegt. Het dwaalt een beetje af, hè? Ja. Het heeft niet meer zoveel met werkorganisaties en plezier op de werkvloer te maken. Nee, klopt. Maar ja, kijk, werk-privé-balans is natuurlijk een bekende term en ook zeker belangrijk. Maar het is natuurlijk niet zo dat we iemand hebben die op het werk zo is of privé zo. Ik vind zelf dat helemaal in elkaar overgaat. Ja, ja. Dat is voor mij ook in mijn droom van de groeiplaats. Hè, wat we de Ayuna groeiplaats. Ik doe er altijd dit gebaar. Bij mij gaat wonen, werken en leven is eigenlijk al, maar zeker op die plek straks, is gewoon één. Ja. Ben ik nou zo dadelijk aan het wonen? Ben ik aan het werken? Ben ik aan het leven? Mm-hmm. Dit gesprek met jou, is dit nou leven? Is dit werk? Is dit, dat is voor mij één. En ik denk dat we daar met z'n allen veel meer naartoe gaan. En dan kom je dus ook veel meer vanuit je hoofd naar je gevoel. Want van maandag tot vrijdag op het werk, Die grens die vervaagt in mijn optiek. Ja. En ook op die maandag ben je ook gewoon mens en ben je ook gewoon aan het leven. En als je daar meer je gevoel durft in te zetten, dan wordt het veel minder krampachtig, veel minder geforceerd. En ik denk dat ten goede komt aan iedereen, de werknemer, de werkgever, de onderneming. Ja. Werkers denk ik te vaak van maandag tot vrijdag stress en dan weekend. Of dan hebben we weer vakantie. En, bizar, hè? En eigenlijk is dat een teken dat het anders zou moeten natuurlijk. Bizar, hè? Ja. En hebben we dus meditatie-apps voor nodig om een beetje te ontspannen. Om dan maandag weer een soort van opgeladen naar het werk te kunnen. Ja. Om dan uit te kijken naar de vrijdag dat we weer het pak uit mogen doen. Ja, ja. Ja, dat is... Ook daar weer, doe normaal. Ja. Doe normaal. Ja. Ja, het zit hem heel erg in dat vertrouwen wat je zegt, denk ik. Want ik denk dat heel veel mensen, gewoon heel veel ondernemers of andere leiders van organisaties, maar ik denk ook heel veel werknemers, het gewoon heel spannend vinden, verandering. En dit is wel een hele grote verandering als je die ingaat. Dus vertrouwen en lef hebben. Ja, het enige was... We willen zo graag controle. Het gekke is, als ik het omdraai, als ik aan de mensen vraag, wil je vertrouwd worden? Mm-hmm. Dan moet ik de eerste nog tegenkomen die zegt nee, liever niet. Ja. Iedereen wil graag vertrouwd worden. Ja, absoluut. Door zijn eigen baas, door zijn partner, door zijn collega's. Ja. Maar het vertrouwen gevend vinden we daarentegen weer heel moeilijk. Ja. En dat staat haaks voor mij op elkaar.
Dus je wilt voor jezelf wil je het ene, maar je geeft het andere. Ook dat is weer een paradox. Hè? Dus vertrouwen zou moeten stromen, hè? Gewoon helemaal. Moet stromen. Ja. Dus wat je zelf wil, begin dan dat zelf te geven en dan komt het vanzelf weer terug. Dat is mijn ervaring. Ik heb echt wonder. Natuurlijk, je kan je richten op die ene persoon die je af en toe bedondert. Ja. Of die dan achter jouw rug om iets stouts doet. Of iets. Nou, ga er maar vanuit, als iemand wil stelen of liegen, bedriegen, gebeurt het toch wel. Ja. Richt je dan ook daar misschien weer, alle de klagers. Richt je juist op de toppers en de goede. Richt je op wat wel allemaal goed gaat. Het geeft zoveel meer energie. Je slaapt lekker. Ja. Je krijgt zoveel meer rust. En ik heb echt wonderen meegemaakt. Door vertrouwen te geven kwamen mensen terug met dingen die ik van tevoren nooit had verwacht. Mensen werkten harder. Ze namen eigen initiatieven. Mm-hmm. Ik kreeg soms bossen bloemen uit het niets. Omdat ik iets had gedaan wat ik zelf niet eens door had. Maar gewoon door dat vertrouwen te geven. Ja, ja, heel interessant. Controle is ook heel erg mind. Hè? En hart is natuurlijk weer vertrouwen. Hè? Het is echt die... Dat we de mind te veel de baas hebben laten worden. Ja. En eigenlijk. Voor de podcast, toen we even met elkaar spraken, hadden we het ook over een droom in de wereld zetten. Of dat je een bepaald project wil doen. En dat we eigenlijk natuurlijk gewend zijn om dan helemaal meteen te gaan uitdenken van hoe moet dat dan? Hè? Stap voor stap. Ja. En jij bent daar nu ook op een andere manier aan het kijken. Wat eigenlijk hier ook wel bij resoneert weer, denk ik. Ja, laatst hoorde ik een heel mooi een Australische dame, Rebecca Dawson. En die leerde mij dat de uitdaging van als je een mooie droom hebt of een idee, probeer die eens gewoon eens te delen met je omgeving en stop dan even. Laat het dan even gewoon rusten en kijk eens wat er gebeurt. In plaats van dat je dus meteen met je mind in de actiemodus gaat. Ja. Oh, dan moet ik dit doen en dan moet ik die regelen en dan moet ik die persoon bellen en dan moet ik nou. Ja. Kijk eens wat er gebeurt als je je idee gewoon oppert en in het veld uitzet of aan de mensen om je heen dat voorlegt. En durf dan eens in het onbekende te blijven staan of in de rusthouding te blijven staan en eens kijken wat er dan gebeurt. Dan zul je zien dat er dingen gebeuren die je van tevoren nooit had mogelijk gehad. In plaats van meteen weer met je mind, oh ja, dan moet ik dat doen en zus doen en zo doen, want anders is het niet succesvol of zo. Nou. Ja, goh. En dan weer vertrouwen. Gewoon dan heb je het echt over vertrouwen. Echt vertrouwen. Want die ligt echt bij jezelf. Ja. Want ondertussen, de wereld draait door. Hè? Ik bedoel, in mijn wereld ook, hè. Ja. Eten moet op tafel. Als we zo'n evenement organiseren, dan worden toch kaartjes verkocht en er moet toch een artiest op het podium staan, et cetera. Maar dan durf te vertrouwen op van nee, niet meteen in je adresboek klimmen, niet meteen allemaal artiesten bellen en dan voor dit weet belt er misschien wel een artiest naar je op waar je nog nooit van hebt gehoord, die zalen voltrekt. Ik noem maar even iets. En dat is echt vertrouwen in jezelf. En ook echt vertrouwen dat je dus niet allemaal zelf hoeft te doen. Hè, dus je moet vertrouwen in dat proces en je hoeft het dus niet allemaal zelf te doen. En dat vind ik heel mooi. Ja. Ja. Thanks Allard voor dit mooie gesprek zo. Dankjewel David voor jouw tijd en energie. En we gingen misschien een beetje soms van links naar rechts, maar... Ja, ik vond het heel mooi. En het thema was heel duidelijk vertrouwen. En dat, dat hebben we in het werk, maar natuurlijk ook bij jezelf en in je leven verder. Ja. Mooi. Ja, dat is voor mij het sleutelwoord. Ja. De menselijke maat en het begint met vertrouwen. Ja. Thanks man, dankjewel. Yes.